Goedenavond, fijn dat jullie kijken. Vanavond een andere livestream dan we gewend zijn. Geen dienst met liederen en preek, geen bijbelstudie, maar een interview met een van onze zendelings-echtparen. De gemeente De Ambassade is een zendingsgemeente in hart en nieren. Zending gaat ver terug in onze geschiedenis en is een belangrijk speerpunt van onze gemeente. Zendelingen uit ons midden hebben vrijwel de hele wereld overgereisd. Van Azië tot Afrika, het Midden-Oosten en Europa, over de oceanen en ook uiteraard in onze eigen Den Helder. Mijn naam is Sebastiaan Pavlovski en vanavond ga ik in gesprek met Katja en Jurgen. Terug op verlof uit Maruambaka, Madagaskar en nu in intelligente lockdown in Nederland. Voor wie het niet weten, Katja en Jurgen zijn samen met hun gezin van 5 kinderen naar Madagaskar gegaan om daar te leven en te werken onder de Antanala-mensen. Juist. Deze groep wordt beschouwd als een van de minst bereikte groepen op Madagaskar. En vanavond zijn ze hier en gaan we met ze in gesprek over hun leven op Madagaskar. En ze om vol tijd voor de Heer bezig te zijn, om hem te dienen en zijn naam te verkondigen. We gaan horen wat ze daar doen. En ook de kinderen zullen allemaal iets over hun leven vertellen door filmpjes die ze hebben opgenomen. Op deze manier hopen we iedereen die van harte met hen meeleeft en toch te laten delen in wat zij doen, omdat ze natuurlijk niet overal op bezoek kunnen komen, en anderen te laten delen in het mooie werk in het gebied wat de meesten van ons alleen maar kennen uit de gelijknamige film. Katja en Jurgen, welkom. Dankjewel. Wat fijn dat jullie er zijn en wat goed jullie weer te zien. Alle mensen die nu aan het meekijken zijn, die jullie volgen, ja, die willen we vanavond een beetje een kijkje gaan geven in het leven van jullie op Madagaskar. Natuurlijk ook in hoe het met jullie gaat hier nu op verlof. En ik denk dat een van de meest belangrijke vragen om mee te beginnen, die iedereen denk ik wel, waar iedereen wel nieuwsgierig naar is hoe gaat het met jullie? Ja, het gaat eigenlijk wel goed met ons. We moesten wel erg wennen dat we hier aankwamen. Want een paar dagen voordat ons vliegtuig hier landde, was het eerste coronageval hier. Dus net als iedereen in Nederland waren er vrij snel maatregelen. Ja. En werden we dus best wel beperkt in de mogelijkheden tot contact en dingen te ondernemen. Dus ja, het was wel even wennen, even schrikken. Voor iedereen natuurlijk in Nederland en ook voor ons. Maar inmiddels kunnen we wel enorm genieten van de plek waar we zitten. In Julianendorp, vlak bij de zee en aan het strand. We gaan regelmatig daar heen. En de kinderen hebben het ook goed. En inmiddels het sociale leven pakken we ook rustig aan weer op. Met familie en vrienden. Dus dat is... naar de omstandigheden gaat het eigenlijk heel goed met ons. Mooi. Ja, en de kinderen, want mensen hebben misschien wel gedacht van de kinderen zijn er misschien ook wel vanavond bij, maar waar zijn die nu? Ja, thuis. ze moeten gewoon op tijd naar bed. Ze hebben morgen ook weer les. Dus de jongste gaat om 7 uur en de oudste om 9 uur. Dus, En het is natuurlijk ook niet heel erg praktisch, juist in deze tijd, om in één keer een heel gezin op een podium te hebben. Ja. Maar ze wilde wel graag wat vertellen, maar dat komt later. Ja, nee zeker. We gaan door de avond heen gaan we ook natuurlijk wat filmpjes kijken. Ze hebben wat opgenomen, dus dat is ook heel erg leuk. En misschien is het wel leuk als we gewoon meteen ook 1 filmpje meepakken. Dani heeft wat ingesproken, dus laten we even gaan kijken. Hallo Dani. Hoi. Hi. Hoe gaat het met jou? Goed. Ja? We zitten hier omdat jij wilde wel wat vertellen over jouw avonturen op Madagaskar. Ja. Je had een mooi verhaal over een teen en over een lange wandeling. Vertel eens. Ja, het is wel een beetje vervelend. Ik ging met Issa en Abby en mezelf. Ging ik lekker een wandeltochtje houden. We waren aan het eind van de rijstvelden. Toen kwamen we een paar bergen. We waren echt helemaal niet begroeid. Dus. En toen gingen we op de berg. En toen kwamen we opeens bij een rots. Maar je moest een meter springen. Maar als je fout sprong, als je die meter niet haalde,
dan viel je overal in een hele bos doornstruiken met overal al hele nare doornstruiken. En toen sprong ik. Ik heb het gehaald, maar ik landde heel naar. Ik landde en ik schaafde meteen langs de rots, waardoor hij open ging. En toen zijn we naar huis gegaan. Toen Deed heel zeer. ja. Ja. Maar, Wat doe je bijvoorbeeld als het heel hard regent? berg dan heb ik gewoon een pak. Dus dan word je gewoon nat. Ja, ik bedoel, ik maak dat bijna heel vaak mee. Dus dat is vrij normaal waar wij wonen. Ja, ik bedoel, bloedzeen, ja, dat is ook fijn. Een bloedteen. Ja, Nog wel eens iets anders wat pijn doet? Niet aan de hier stoel. een keertje achter de hiel, de schram of een knie. Ben jij ook wel echt een avonturenman? Ja, maar ik neem niet zomaar risico's. Ik ben heel voorzichtig bij risico's. Hey, en ben jij ook wel eens met papa mee geweest naar een dorp? Ja, vaak op de motor. Maar vaak een keertje, vaak gingen we wel lopen. En dat is ongeveer 8 kilometer of zo. Ga je lopen. Is het leuk achter op de motor? Ja, maar vaak op de terugweg word ik heel ziek. Maar het is wel geweldig. Het is wel echt heel leuk. Dus, Nou, wil je nog wat zeggen tegen de mensen? nee hoor. Nee? Het is wel goed zo? Ja. Ja? Ja, doeg! Ja, leuk. Dani. Wat een jongen al geworden. Ja, en een avonturenjongen nou. Maar hij is wel heel voorzichtig. Heel voorzichtig. Geen risico's. Maar wel onder de schrammen, bondjes. Nagels eraf. Ja, ja. Ja hoor, dat kan je wel aan Dani overlaten. Ja, precies. Leuk. Hey, jullie zijn nu naar Nederland gekomen en je vertelde er al een beetje over dat jullie aankwamen, dat de eerste gevallen van corona eigenlijk al bekend waren en ja, vrij snel eigenlijk jullie niet zoveel meer konden. Ja, ik denk dat jullie je verlof wel iets anders hadden voorgesteld, of niet? Ja, nee, natuurlijk wel. En kijk, je gaat ervan uit, je komt terug in Nederland en dan kun je de mensen zien. Ik ben 1 keer nog naar de gemeente geweest op zondagochtend. En die week erop was alles dicht. En ja, dat is wel even vreemd, zeg maar. Ja. En ook voor Katja en de kinderen was het wel heel vervelend. Want Katja die had samen met die jongens leuke theaterstukken uitgezocht waar ze heen zouden gaan. Echt dingen die we hier in Nederland zouden kunnen doen. En ja, daar had ze ook al boekingen voor gemaakt. Ja. Nou, dat mocht al een wonder heten met ons internet om überhaupt een online boeking te kunnen maken, bij wijze van spreken. Ja, dat gaat dan allemaal in ene niet door. En daar baalden zowel Katja en die jongens ook wel enorm van. Want dat waren echt de dingen waar ze naar uitzagen. Ja, precies. Ja. Ja, dat kan ik me goed voorstellen. Want hadden jullie vooraf een heel plan van, oké, als we zo in Nederland zijn, dan gaan we dit doen, we gaan daarheen en we gaan die mensen moeten we opzoeken en die gemeente daar. Ja. Ja, het is aardig volgepland. Ja, precies. Achteraf gezien misschien wel een beetje te volgepland. Maar ja, je ziet er ook wel enorm naar uit om mensen te zien, om dingen te doen, plekken te bezoeken. Ja, Dus dus het is een stuk rustiger. ja precies. Ja. geworden. Ja, noodgedwongen. Ja, ik kan me dat ook wel voorstellen, want, dat het eigenlijk veel rustiger is. Maar eigenlijk, jullie komen hier op verlof. Ja. Maar naar mijn beeld is verlof toch eigenlijk een beetje van bijkomen. Maar is dat ook de reden waarom jullie op verlof gaan? Wat is Er zijn eigenlijk de wel reden van? meerdere redenen. Hè. Verlof is ook... in het Engels hebben ze een andere term voor die eigenlijk ook meer zegt dat het een soort opdracht is. Een soort thuisopdracht. En dat is het ook wel. Het is niet alleen maar bijkomen en ontspannen. Het is maar ook
opnieuw de verbinding zoeken. Opnieuw de verbinding zoeken met familie, met vrienden, met je gemeente, met je land ook eigenlijk. Je merkt het misschien niet, maar ook in 2 jaar van weg geweest zijn er kleine dingen die veranderen. En dan pak je toch even die veranderingen weer op. Je kunt naar het nieuws kijken en er ook meteen over praten met mensen. Je bent weer op de hoogte van wat er speelt. Dus het is ook wel weer opnieuw verbinden. En het is ook een stukje ook laten zien wat je doet. We zijn uitgezonden, dus we gaan eigenlijk namens de mensen die blijven. Dus dan is het ook onze verantwoordelijkheid om ook iets te vertellen van wat we doen en wat we beleven en hoe we dingen doen. Dus er zitten meerdere kanten aan. Het is zeker niet alleen maar om tot rust te komen. Nee, precies. Want ik kan me voorstellen, als je dan naar Nederland terugkomt en je wil al die mensen die jullie volgen, wil je ontmoeten, je wil gaan vertellen over wat je doet, dat je dan ook wel in die eigenlijk vrij korte periode dat je er dan bent, dat je het gewoon druk hebt. Nou ja, alleen al de weg ernaartoe. Het huis in orde maken, zodat je 4 maanden weg kunt. Kijk, hier in Nederland sluit je je huis. En dan ben je klaar, zeg maar. En wij hebben een beetje last van ratten zo nu en dan. Dus je moet alles opbergen. Je bent alles binnen aan het halen. De greppels rondom het huis moeten uitgespit worden. Want als er wel een bak regen valt, dan wil je niet dat het water regelrecht je huis instroomt. Ja. Nou, en dan heb je de reis naar de hoofdstad. Daar doen we meestal een paar dagen over. Maar als we hem in 1 stuk zouden rijden, dan zijn we 16 uur onderweg. En dan van de hoofdstad naar Amsterdam, zeg maar. Ja, dan ben je ook al bijna ik weet niet hoe lang het duurde, 20 uur of zo? 18 uur zeker, hè? Zoiets. Ja. 18 uur onderweg. Dus je komt eigenlijk aan op Schiphol en dan zie je daar gelukkig je vrienden die jou dan opkomen halen. En dat is dan wel heel fijn. En we komen dan in een huis waar de koelkast al gevuld is. En dat is natuurlijk allemaal super. Maar je bent rustig. Een week of 1,5, nou ik denk wel 2, toch nog wel helemaal van slag hoor. Ja, dat kan ik me voorstellen. En het ritme gaat hier ook gewoon totaal anders. Ja. Wat is er anders aan het ritme hier dan op Madagaskar? Ik moet hier van tevoren bellen als ik bij iemand op bezoek ga. Dus, niet bij iedereen, toch? Niet bij iedereen, maar nou ja, goed. Het is wel heel Nederlands, hè? Ja, afspraken maken. En dingen zijn hier gewoon geregeld. Dat is op zich wel weer lekker, maar daar moet je ook wel eventjes aan wennen. Dat je in 1 keer naar de supermarkt gaat en dat daar ook echt alles ligt wat je nodig hebt. Ja, precies. Dus dat zijn we niet meer gewend, hè? Nee, niet echt. Ja, ik sprak van tevoren even met Katja. Je zei ook, ik doe 1 keer in de 6 weken ongeveer boodschappen. Ja, en hier klopt. doe ik elke week boodschappen. Ja, ik heb het klopt. veel drukker. Ja, en meerdere keren eigenlijk. Ja. In Moruambaka maken we zelf ons brood. Ja. En dan moet je het met 6 weken doen met de groenten die je hebt. Dus het is gewoon meer, ik denk veel meer na over het eten in Moruambaka. Meer van, wat heb ik en wat kan ik daarmee en zonder koelkast, maken. Hè? Ja, en geen koelkast. Dus het is allemaal veel meer basic. Maar dat geeft ook alweer een stukje rust. Het feit dat je hier naar de supermarkt gaat. Ja, is ook alweer even wennen, gek genoeg. Ja, precies. Ja. Nou, daar kan ik me wel wat bij voorstellen. Ja. Ja, en voor Nederlanders is het de afgelopen periode natuurlijk erg druk geweest en heel erg wennen aan het thuisonderwijs. Ja, voor jullie is dat eigenlijk natuurlijk iets wat het meest stabiel is gebleven, denk ik, of niet? Klopt. Ja. Want hoe geven jullie daar vorm aan met elkaar? De kinderen krijgen thuisonderwijs, een school gaat gewoon door. En dat doen jullie eigenlijk al vanaf het begin. Ja. Hoe gaat dat? Ja, het is inderdaad hier... Het grote verschil met hier is dat we hier goed internet hebben. Dus het is veel makkelijker om te zeggen, zoek het op. Dus ga even zelf kijken waar je dingen kunt vinden. Maar we hebben een vast dagritme. En we beginnen begin ik eventjes met die kleinste voor te lezen, Simon. Ja. Die lees ik voor en van lezen leer je gewoon ontzettend veel. Dus wat verschillende boekjes, daar zitten we heerlijk. Dat is ook een beetje knuffeltijd ook. Mm. En hij heeft daar even aandacht gehad, gaat hij spelen. En dan beginnen we aan wat voor ons het moeilijkste vak is, wiskunde. Daar gaan ze alle 4 tegelijk gaan ze daar hun hoofd over breken. Dus dan weten ze ook, dat uur dan kan ik mama dingen vragen over wiskunde. En de rest van de dag zul je moeten wachten tot morgen als je nog wat hebt. En dan doen we taal, dan gaan we eten. En 's middags is meestal gereserveerd voor iets als geschiedenis. Of we kijken een educatieve film. Okay, ja. Of we doen iets aan wetenschap.
Dat soort zaken, ja. Leuk. En binnenkort hopen we naar het museum te gaan af en toe. Ja, dat zou leuk zijn Ja. als dat kan. Ja. Ja. Dat zijn natuurlijk mooie dingen waar je over kan leren Ja, zeker in weten. Madagaskar. Ja. Maar Ja. die je hier natuurlijk wel wat meer kan gaan zien. Ja, absoluut, ja. Ehm, Nou ja, en de dag begint natuurlijk eigenlijk wel ietsje eerder. Hè? Want Ja, dat is waar. eigenlijk geloven wij zelf dat onderwijs niet een afgebakerd bakend van 9 tot 4 is of zo. Maar we proberen het eigenlijk wel door het hele dagelijkse ritme heen te laten lopen. Dus tijdens het ontbijt lees ik meestal voor uit de Bijbel en dan bespreken we dat ook. Maar ook na schooltijd, als de jongens klaar zijn met school, dan hebben ze om beurten, de een die gaat koken. Er worden klusjes gedaan ook door de kinderen. Dus het is, eigenlijk zien we dat ook wel als, en dat moet ook wel, want in Maruambaka is alles gewoon veel meer werk. ja. Dus iedereen doet zijn ding, zeg maar. Dus het is niet alleen maar wiskunde, rekenen en taal, maar het zijn ook gewoon heel praktische dingen. Ja, kan je voorbeelden geven over wat dan meer werk is? Want ik denk dat misschien dat we thuis helemaal geen voorstelling van kunnen maken. Onder andere dat wij in Maruambaka om de 2 dagen een brood maken, Ja. bijvoorbeeld. Maar ook vegen. We hebben geen stofzuiger. Maar de boel wordt zomaar vies. Ja. Je leeft daar heel veel buiten. Ja. Voor de kippen zorgen bij wijze van spreken, dat doet Simon graag. Maar ook het koken, ja, het klinkt heel gek, maar wij koken op zo'n campinggasfles. Ja. Het is veel minder heet, dus het duurt allemaal veel langer. Ja, precies. Want de eerste paar keer dat ik aan het koken was hier, op het gewone gasstel, liet ik de boel natuurlijk al mooi verbranden, want het is veel heter. Ja, maar de aardappels al gaar voordat je... Ja, Ja. oké. Ja. Nou ja, je maakt ook alles zelf. Als wij pizza willen eten, dan is dat een middagwerk. Ja. Want je maakt het deeg, je maakt de kaas, je maakt, je moet alle verschillende dingen. Dus het is, een middag is overdreven, maar je bent er 2 uur mee bezig. Patat hetzelfde verhaal. Meestal zijn die jongens die beginnen dan vanaf 3:30 beginnen ze met patatjes snijden. En dan is het 3 kwartier in de oven voordat je je eerste beetje patat hebt. Dus dat zijn dingen, je bent er veel bewuster mee bezig. Ja, zeker. Ja. Of als iemand een lasagne wil eten, ja, dat is ook leuk. Maar dan moet je eerst lasagnebladen maken. Ja. Het is allemaal wel erg leuk om te doen, hoor, moet ik zeggen. Je bent wel heel erg bewust bezig met die dingen. Maar het koken kost veel meer tijd. Ja. Ja, kan ik me voorstellen. En ook dat zien jullie eigenlijk als een stukje vorming, een stukje onderwijs van de kinderen. Het is ook leuk. En het is ook leuk. Het is ook wel, Gezinstijd het is ook wel ook gewoon weer. leuk. Ja, precies. Ja. En mensen thuis konden natuurlijk ook vragen stellen aan jullie. En er zijn heel wat vragen ook binnengekomen. Onder andere ook aan de kinderen vooral. Ja, die zijn er natuurlijk niet. Maar ik denk dat toch heel wat antwoorden op deze manier ook wel komen. En een van de vragen was, ja, hoe pak je dat nou aan? Waar haal je bijvoorbeeld je lesstof vandaan? Hoe zorg je dat ze de dingen leren die ze nodig hebben, ook voor in de toekomst? Kun je daar iets over vertellen? Ja hoor, ja, zeker. Het is, voor sommigen hebben we Nederlandse lesmethodes. Voor het vak Nederlands bijvoorbeeld. Voor Engels gebruiken we Engelse lesmethodes. Voor Duits gebruiken we een Duitse lesmethode. Voor wiskunde gebruiken we een mix van Amerikaanse en Engelse materialen. Voor geschiedenis Nederlandse en Engelse materialen. Wetenschap, Engelse materialen. Dus er is heel veel te krijgen. Dus het is meer een kwestie van zoeken wat je hebben wil en wat bij de kinderen past. Want bij het ene kind voegt een bepaalde methode beter dan bij een andere. Zeker bij een vak als wiskunde moet je soms echt wel even zoeken welke aanpak het beste werkt bij welk kind. Ja. Dus daar zoeken we naar. We gaan ook meestal, de koffers worden opgebouwd rondom boeken. Als ik begin te pakken, dan begin ik ook echt met een heel pakket aan boeken. Wat ik weer voor de komende 2 jaar nodig heb. En daaromheen dan draperen we de kleren of de opzetborsteltjes en dat soort wat lichtere dingen.
Dus er gaan heel wat boeken mee met ons. Ja, dat kan ik me voorstellen. Maar dat zoek jij dan uit? Ja. Daar denk jij over na van Ja, oké, wat klopt. heb ik dus nodig de komende 2 jaar... om de kinderen het onderwijs te kunnen geven wat we belangrijk vinden. Ja, klopt. En ook nog welke methode. Ja. Maar dan ben je ondertussen haast vol leerkracht. Nou, ik ben er wel veel mee bezig. Ja, dat kan ik Het me is wel voorstellen. voltijd werk, Ja. dat is waar. Ja. Ja, en hoe ervaar jij dat om dat te doen? Ik vind het erg leuk. Ja, ik vind het erg leuk, want het wordt ook eigenlijk niet saai. Want ieder kind is weer anders. En die hebben ook weer andere interesses. Dus Vanja heeft bijvoorbeeld als een keuzevak psychologie gekozen. Dus daar hebben we daar samen naar gekeken van nou, waar gaan we dan naar kijken? Wat voor materialen willen we dan? Ja. We willen zelf ook wel wat materialen behandeld zien. Als het gaat om een stukje geloofsopbouw, vinden we ook wel belangrijk voor ze. Dingen als wat is nou gezonde voeding. Dat soort dingen kun je er ook allemaal zelf in leggen. En dat kun je allemaal gebruiken voor je wetenschapsonderwijs. En je kunt methodes die je gebruikt, kun je ook aanpassen. Ja. Kun je ook zeggen, nou deze opdracht is misschien wat minder geschikt voor als je thuis bent. Maar deze juist weer heel erg goed. Dus, ja. Okay. En moeten ze ook toetsen maken? Jullie ook toetsen met ze? Of dat er bepaalde momenten zijn dat jullie hun voortgang bekijken, bepalen? Of maken ze verslagen over het werk wat ze leren? Hoe doen jullie dat? Ja, verschillende methoden. Ze hebben allemaal een portfolio waarin ze dus zo'n map met gemaakt werk. Dat kan dus een hele mooie tekening zijn, maar het kan ook een werkstuk zijn. Of een bepaalde toets die heel erg over moeilijke stof waar je trots op bent, dat je het toch goed hebt afgerond. Ja. Kan dus van alles zijn. En sommige methodes hebben toetsen. Dat heb je heel veel, eind van het hoofdstuk toets of een concepttoets of iets dergelijks. Dus op die manier ben je eigenlijk wel steeds op de hoogte. En op het moment dat ik het niet zo heel goed weet, dan heb je ook wel mogelijkheden. We kunnen aan CITO-toetsen komen als we daar behoefte aan hebben. Okay. In Engeland is er ook zo'n soort toets die gewoon op het internet staat. Die gebruik ik veel. Als ik denk van nou, ik weet nou niet of het nou het ene of het andere niveau zit, dan kan ik het controleren met zo'n toets. Ja. Maar vaak, je zit er met je neus bovenop, dus je weet wel waar ze staan. Je weet waar ze vandaan komen, je weet waar ze heen gaan. Dus je hebt meestal wel een goed idee van wat er in ze zit. Ja. Oké. Ja. En straks moet ze worden ook voorbereid om straks een baan te kunnen krijgen. Hoe bereiden jullie ze voor op een beroepsopleiding? Of hebben jullie daar ideeën bij hoe dat moet gaan? Ik denk dat dat best wel dichtbij aan het komen is ook. Ja en nee. Ja, de oudste is 15, dus dan ben je al een beetje aan het kijken. Precies. Dan moet je al een profiel gaan kiezen als het gaat om de examens strakjes. Dus dus voor Vanja is het allemaal wel redelijk duidelijk in welke richting ze het zoekt. Dus dat is mooi. Die wil graag gaan studeren, dus die heeft dan een profiel gekozen. Ja. En dan wordt het uitzoeken van materialen daardoor al ietsjes duidelijker. En ja, Issa die zit net in de eerste, dus die begint net aan de middelbare school. Die heeft nog wel even tijd. Ja, precies. Dus het hangt echt van het kind af. En naarmate ze ouder worden, zie je wat ze nodig hebben. Ja, maar ook dat kunnen ze in principe gewoon thuis zouden ze kunnen volgen. Ja, tenzij ze natuurlijk beroepsonderwijs willen. Ja. Dus je kunt... bepaalde dingen heel veel dingen kun je uit boeken leren. Sommige praktijkzaken kunnen we misschien in Madagaskar ook wel waarmaken. Maar ja, als ze een beroepsopleiding willen, dan naar het mbo of zo, dan kun je je daarop voorbereiden. Dat kan. Ja. Oké. In de coronatijd hebben jullie natuurlijk ook een aantal tips gegeven. Voor de mensen thuis. Ja. Die iedereen vol in de stress zat van hoe moet ik dit ooit gaan klaren. Ik vond er zelf een eentje heel erg leuk van jou, Jurgen. Dat je zei van ja, zonder zin kan het ook. Deze gebruik ik nu regelmatig tot ongenoegen van mijn kinderen. Ik zeg, ik heb er geen zin in. Die komt eigenlijk van een oud collega van mij. Oh ja, ook grappig. Ja, ik hoorde hem. Ik ging er al bij hem thuis altijd. Die moest dat vond je zo'n Jurgiaanse uitspraak zeker? Ja. Nee hoor, die komt van een oud collega van mij. Ja, precies. Ja. Ze zijn natuurlijk allemaal tips. Maar ik kan me ook voorstellen dat er voor jullie echt een belangrijk aspect is. Wat voor jullie echt ontzettend belangrijk is. Waarom jullie ook hebben natuurlijk gekozen voor het thuisonderwijs. Voordat we straks weer naar een filmpje gaan kijken van Issa. Wat is voor jullie dan het belangrijkste aspect als het gaat om dat thuisonderwijs? Nou, ik denk wel vooral dat het sowieso de vorming natuurlijk van de kinderen.
Wat wij wel altijd heel erg voor ogen hebben gehouden is dat het in deze wereld niet alleen maar draait om kennis. Tuurlijk, ze krijgen ontzettend veel kennis mee, maar we vinden ook dat ze een stukje in sociaal opzicht sterk in hun schoenen moeten staan. Dus als persoonlijkheid, dat er een goede, stabiele persoonlijkheid uit voorkomt, weet je wel. Dus veel meer een geheel. Niet alleen maar kennisgericht, maar ook strakjes jonge mensen die de wereld tegemoet gaan met een bepaalde zekerheid. Hè, van ik kan omgaan met mensen. Ik kan omgaan met grote verschillen in de samenlevingen. En dat leren ze nu vooral. Ze zitten in allerlei situaties, die jongens. En dat vinden we wel heel belangrijk. Dat het ook prettige mensen worden, zeg maar. Ja, precies. Kijk, we hebben heel veel mensen in de wereld die ontzettend intelligent zijn, maar als je om de koffie gaat bij elkaar, dan is er net niks aan. Ja. Nou, ik hoop eigenlijk dat onze kinderen een goede bagage met zich meekrijgen, maar dat ze ook gezellig zijn met een bakje koffie. Ja, precies. Niet alleen maar van alles weten, maar ook gewoon sociaal. Ja. Mooi. Nou, super interessant om te horen. Het klinkt als een behoorlijke kluif, het thuisonderwijs, wat jullie eraan doen. Maar ik zie ook dat jullie dat met veel liefde en inzet doen. Voor veel mensen denk ik hier in Nederland een heel bijzonder iets om het op deze manier te doen. Op de wereld is het eigenlijk over het algemeen ook wel weer heel vrij gebruikelijk om gewoon thuisonderwijs te doen. Maar leuk om dat van jullie te horen, hoe jullie dat doen. Straks moeten jullie gaan kijken naar jullie leven op Madagaskar. Daar iets meer op inzoomen. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we even kijken naar een filmpje van Issa. Hallo Issa. Hoi pap. Hey, hoe gaat het met jou? Nou, op zich wel goed. Op zich wel goed. Ja, ik ga straks weer naar mijn school. We hebben volgende week vakantie, dus ja, gaat op zich wel goed. Lekker, vakantie. Gaan we naar oma toe. Oh, nou, Drenthe. dat klinkt heel goed. Ja. We zijn weer in Nederland. Had je zin om naar Nederland toe te komen? Ja, op zich wel. Dan kunnen we familie en vrienden weer zien. En ja, en dan weer lekkere leuke dingen hier doen. Ik kan daar ook heel leuke dingen doen, maar hier weer andere dingen. Ja, zoals? Waar zag je het meest naar uit? Ja, ik zag het meest uit natuurlijk naar familie en vrienden zien. Maar ik zag er ook wel heel erg naar uit om bijvoorbeeld lekker naar het zwembad te gaan. Maar dat gaat nu niet. Nee, dat is wel heel jammer. Dat is wel heel jammer. Daar baal je wel van? Ja, daar bouwen we allemaal volgens mij wel van. Ja, dat is ook wel zo. Nou ja, we wonen natuurlijk heel ver in Madagaskar. Mis je Madagaskar? Ja, wel een beetje. En wij wonen dan in Maruambaka, dat is heel erg afgelegen. Wat vind je daar leuk aan? Ja, dat we dicht bij het bos zitten en dat we gewoon een heleboel ruimte hebben. Ja, dat is wel heel prettig. Ja. En zijn er ook dingen die je minder leuk vindt van het wonen in Maruambaka? Ja, we hebben daar heel slecht internet, dus het is wel heel moeilijk om contact te houden soms. En soms ook wel moeilijk om vriendschappen te sluiten als je de taal nog niet heel goed spreekt. Want de taal is heel moeilijk en ze praten heel snel. Dan is het wel heel moeilijk om dan vriendschappen te hebben en zo. Zie je er wel weer naar uit om weer terug te gaan naar Madagaskar? Ja, dat. Waar zie je het meest naar uit? Nou, onze vrienden in Tana weer zien. In de hoofdstad? Ja, in de hoofdstad. Oké, dus daar heb je ook vrienden? Ja, een heleboel. Oh, dat is leuk. En die zie je vaak? Nou, als we op Madagaskar zijn, eens in de 4 maanden. En dat is niet erg. Nee. Hoe vind je het nu dat we waarschijnlijk langer in Nederland moeten blijven? Nou, ik vind het aan de ene kant wel fijn en aan de andere kant wel heel jammer. Want ik zou wel graag weer terug naar Madagaskar gaan na een tijdje. Maar ik vind het ook wel weer fijn om dan hier nog even een tijdje met de vrienden hier te kunnen afspreken en zo. Nou, hartstikke bedankt dat je even de tijd wilde nemen om wat te vertellen aan de mensen. Ja, graag gedaan. Ja? Vond je het leuk? Ja hoor, op zich wel. Oké. Ga je weer aan je school nu? Ja, ga ik doen. Nou, succes. Ja, Oké, dankjewel. doei! Doei. Ja, lekker nuchter. Nou, heel interessant natuurlijk, want dat valt me nou als ik er zelf in naar terugkijk op.
Wat vind je moeilijk? Nou, slecht internet. Ja, slechte internet, hè? Het komt Daar wel hoor je de terug. jongste 3 hoor je daar eigenlijk niet over. Maar Vanja en Issa, die hadden allemaal slecht internet. Ja. Moeilijk contact te houden, Ja. op die manier. Ja. Filmpjes kijken, zoals hier. Nee, dat kan ze wel vergeten. Nee, Als precies. je e-mail kunt ontvangen, zijn ze al blij. Ja, Dus, maar hij zegt ook, ze hebben vrienden in de hoofdstad. ja. Nee, dat is 16 uur rijden. En dan gaan we 1 keer in de 4 maanden gaan we daarheen. En dan is het ook helemaal weer goed. Dan horen ze er ook weer helemaal bij, zeg maar. Maar dat is wel eens moeilijk voor ze. Want daar willen ze ook op WhatsApp contact houden. Ja, precies. Maar ja, dat gaat dus niet altijd. En dat is wel heel lastig. En het zijn vrienden die daar in Tana wonen. Het zijn ook zendelingen. Ook zenderen. Vaak. Oh ja. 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 Ja, dus die hebben wel een klik met elkaar. Oh Snel, ja, die zitten allemaal in hetzelfde schuitje Ja, natuurlijk. precies. Ja. Herkenning. Ja. Mooi. Ja, leuk om te horen ook over Issa en wat hij daarover vertelt. En je ziet ook wel dat hij een beetje baalt van nou, ik eigenlijk ook wel andere dingen willen doen. We hebben het over oma in Drenthe. Maar daar hebben jullie straks nog tijd voor. Jawel, Ja. ja. Nou, we gaan het later nog even hebben over wanneer jullie teruggaan. Daar werd ook wat over gezegd in het filmpje, of wanneer jullie verwachten terug te gaan. Ik zou graag met jullie willen inzoomen over jullie leven in Madagaskar. Je hebt al een lichte sluier gelicht over hoe het eraan toe gaat thuis. De dingen die jullie extra moeten doen ten opzichte van hier. Het langere duren van het koken. Maar kunnen jullie vertellen hoe jullie leven op Madagaskar ervaren? Hoe ziet een dag eruit? Vertel daar eens wat over. Ja, dat is heel verschillend natuurlijk. Want voor Katja en de kinderen is het gewoon business as usual. Die gaan vaak beginnen met school, zeg maar. Ja. En voor mij zijn de dagen veel rommeliger. Dus met name in het begin was het voor mij heel taak om zoveel mogelijk contacten te leggen. In het dorp dan, hè? Want we zijn al eventjes de fase voorbij dat we nog in de hoofdstad woonden. Ja. Dus in het dorp moest ik contacten gaan leggen, het lokale dialect, het Ternala-dialect leren. En ik ben daar toen met een bevriende leraar begonnen aan het vertalen van Bijbelverhalen. En omdat ik iemand ben die heel graag erop uitgaat, ben ik ook maar gelijk met een handjevol. De vertalingen waren nog lang niet klaar of goed of wat dan ook, maar ik denk, nou ja, weet je, ik kan ze voorlezen. Dus dan ging ik ook al de dorpjes bezoeken om die vertalingen, die Bijbelverhalen voor te lezen. Dus dat was al heel spannend, want er kwamen mensen ook met vragen. En ik had geen flauw idee wat ze nou aan het vragen waren, want ik sprak die taal nog helemaal niet zo goed, maar dat maakt niet uit. En met name de laatste periode ben ik vooral heel veel bezig geweest. Juist met vertaalwerk. En 2 keer in de week ging ik naar verschillende dorpjes toe. En dan is het een beetje een rommelig dagje, voor mij dan. En wat zie jij als rommelig? Nou ja, ik begin dan. Ik ga het dorp even in. Eventjes hier en daar kletsen met de mensen, even mijn gezicht laten zien. Dan kom ik terug. Dan ga ik wat achter de computer werken aan de vertalingen. Dan op een gegeven moment word ik langzaam gillend gek. Want het is niet helemaal mijn ding, zeg maar, talen. Maar ik doe het toch maar dan. En dan ga ik lekker naar buiten. En dan ga ik de weg repareren bijvoorbeeld. Of onderhoud aan het huis. Ja. Dingetjes in een ander dorp regelen. Naar de lokale autoriteiten toe om nog maar weer een keer te zeuren waarom de waterpompen het niet doen. Ja. Dus het is een beetje zoals het komt zoals het gaat. Ja, precies. Of het gaat zoals het komt, zeggen we. Hè? Ja, een van de 2. Ja, maar voor mij past het ook wel een beetje bij jou, of niet? Jawel. Ik vind het wel heel lekker. Maar dus daarom kan ik niet zomaar zeggen van, zo ziet mijn dag eruit. Kijk, Katja, die is heel erg van, zo gaan wij het doen. Ja. En dat werkt prima voor haar. Maar dat gaat niet op voor mij. Nee, precies. Ja, want dat is best wel een heel compleet andere wereld. We hadden het net over de zorgvuldige planning voor het thuisonderwijs voor de komende 2 jaar. En
Jij zegt nog, zo als de dag gaat. Nou, ik kan ook niet plannen hoor, dat is heel lastig. Want als ik dan op een gegeven moment een afspraak heb gemaakt met een dorpsoudste, we noemen ze koningen, zo heten ze ook de koningen. Dan heb je ook echt een afspraak staan officieel. En dan kom je, en dat is dan een dorp 7 kilometer verderop bij wijze van spreken. Ja. Dan zie je alleen een paar kippen rondlopen en is het hele dorp leeg. En dan denk je, waar is iedereen? Ja, nou ja, er was iemand een dode te betreuren in een ander dorp. Dus het hele dorp is vertrokken. Maar je hebt ook geen contact met elkaar via telefoon. Ze hebben allemaal telefoon, maar niemand heeft beltegoed, want dat is dan weer heel prijzig. Een paar koningen hebben telefoon. En al die koningen hebben telefoons. En ze hebben in ieder geval toegang tot de telefoon, maar geen beltegoed. Nee, precies. Ze kunnen gebeld worden, maar niet bellen. Dus dan ben je daar en dan ga je maar weer op huis aan. Of je treft onderweg een herder aan waar je dan naast gaat zitten en gezellig mee gaat zitten praten. Dus er is heel moeilijk om een planning te maken ook. Ja, precies. Want het zijn natuurlijk ook niet de mensen die van de tijd zijn en van de planning. Nee, oké. Nou ja, het spreekt natuurlijk voor zich dat het niet altijd maar roze geur en maneschijn is. Dat het allemaal van een leien dakje gaat. En een van de vragen ook van mensen thuis was welke verwachting over het dagelijkse leven in Madagaskar is helemaal niet uitgekomen. Hebben jullie daar een voorbeeld van, een antwoord op? Of? Dat is moeilijk hoor. Dat besef ik me. Ik weet niet of het een verwachting is. Want meestal ben ik meer iemand die dingen afwacht. Van we zien wel hoe het gaat en dan pas ik het wel aan. Maar iets wat wel wat lastiger bleek is, je leeft in 2 werelden. Ja. Aan de ene kant leef je daar op het platteland met alles wat het met zich meebrengt. De problemen, maar ook de mooie dingen. Ja. Maar ik had wel verwacht dat je dus eigenlijk wat meer zou kunnen meegaan achteraf in dat heel rustige levensritme. Dat je dat wat meer ook zou kunnen verinnerlijken. Mm-hmm. Maar dat kan eigenlijk helemaal niet. Want tegelijkertijd ben je bezig om je kinderen voor te bereiden op een toekomst in een westers land. Ja. En als ik hun ritme zou gaan volgen, betekent dat eigenlijk de klad voor hun onderwijs. Want die school daar in het dorp, ja, die heeft 1,5 jaar, hebben ze helemaal geen lessen gehad, die kinderen. Omdat het oude schoolgebouw moest worden vervangen en de leraar was geschorst. Ja, als ik daarin mee zou gaan, in hun levensritme, dan zou daar niks van terechtkomen. Dus dat vind ik wel iets lastiger om in te navigeren. Aan de ene kant wil je dus echt wel heel graag meegaan in het feit dat soms het leven gewoon helemaal plat komt te liggen omdat iemand is overleden of omdat iemand op bezoek komt. Maar dat kan niet. Dus dat is soms wel eens eventjes dat je denkt van ja, hoe los ik dat nou op? Ja. En in het begin was dat ook wel eens lastig, met name voor mijn buurvrouwen. Van ja, waarom is de mama van Vanja nou, wat doet ze nou dan weer? Kan ze niet even beneden komen? Kunnen we niet eventjes op de veranda even koffie drinken? En waarom is ze al zo lang niet in het dorp geweest? Het is, als je een week elkaar niet hebt gezien, is dat enorm lang. Ja. En dus dat is heel erg lastig. Dus dat is wel eens even zoeken. Want het is dus aan de ene kant heerlijk, al die pracht en de rust van hun ritme. Ja. Maar tegelijkertijd heb je aan de andere kant binnen je huis de realiteit van toch wel een bepaalde klok die toch tikt. Die voel je wel. Ook in Maruambaka tikt het klokje, dan niet letterlijk. Maar dus dat is wel leven in 2 werelden. En dat is aan de ene kant heel mooi van deze tijd. We kunnen ook contact houden met mensen in Nederland of in de hoofdstad of vrienden elders over de wereld. Maar dat maakt het wel dat er ook wel wat meer van je wordt gevraagd. Ja. Je kunt je niet volkomen overgeven aan wat daar gebeurt. Nee, precies. Hoe leuk dat ook wel misschien zou zijn. Ja. Maar dat kan dus niet. Dus je blijft dat schisma wel hebben. Ja. Ja. Nou ja, en ik denk ook als ik dan weer naar mezelf ga kijken, want dit is dus toch wel weer heel erg op plannen, waar Katja het over heeft. Als ik naar mezelf kijk, ik had me echt voorgenomen, ik ga naar een Afrikaans land, laat ik nou ook gewoon Afrikaan onder de Afrikanen zijn, zeg maar. Mm-hmm. Dus dat hele Nederlandse directheid en bijna tegen het botten af, hè, wat wij hier gewend zijn. Ik had mezelf echt voorgenomen, dat ga ik dan daar dan gewoon niet doen.
Ja, precies. Hoe gaat dat? Maar dat werkt voor geen meter. Want je krijgt niks gedaan. Het is echt, dat is een heel eenvoudig voorbeeld, maar ik moest een nieuw kippenhok bouwen. Nog voordat we op verlof gingen, want ook daar heb je dieven. Ja. En dus ik bestel hout bij de mensen. En dan wordt er gezegd, ja, dat hebben we klaar volgende week. Nou, dat is heel rekbaar. Dat had dus, als ik er niet achteraan gegaan was, dat had dan misschien 2 maanden op zich laten wachten, weet je wel. Ja, dus ik ga precies. gegeven moment dus naar dat was de vader van Manga, Jabba Manga. Ik zeg, wanneer komt mijn hout? Hij zei, ja, ik ben ermee bezig. En dan eigenlijk is het protocol daar dat ik daarna gewoon stil ben en het afwacht. Nou ja, daar kon ik helemaal niet op wachten. Hè? Dus op een gegeven moment de volgende dag ging ik weer naar hem toe. Ik zei, wanneer komt mijn hout? Hij zei, nou, ik ben ermee bezig. Toen heb ik gezegd, nou, dan moet je wel opschieten. Want als het met een week niet is, dan ga ik het aan iemand anders vragen. En dan verdient hij geld en jij niet. Nou, dat is eigenlijk not done. Dat doe je daar eigenlijk niet. Nee. Want ik had met hem namelijk al een afspraak gemaakt. Ja, precies. Nou, dus dat is voor mij wel een dingetje. Je gaat met de goede intenties heen. Maar dan kom je er eigenlijk achter dat je toch die Nederlandse duidelijkheid toch wel kunt gebruiken om dingen gedaan te krijgen. En soms is dat dus niet helemaal cultureel verantwoord. Maar het werkt wel. Maar het werkt wel, want ik krijg wel dingen gedaan. Dat is dan wel weer Ja. fijn. Ja, maar Ja. ik kan me ook voorstellen dat dan ook wel de vraag is, waar doe ik dat dan wel? En waar doe ik dan ook absoluut Ja. niet? Want dan Ja. het kan je ook tegen gaan werken. Ja, absoluut. En dat is wel heel moeilijk. Dat kan ik voorstellen. Dat is heel moeilijk. Maar wij hebben gelukkig heel goede banden met de burgemeester van het gebied. We hebben een Ja. nieuwe burgemeester. Die is onze leeftijd een beetje, ietsje ouder. We hebben goed contact met de onderburgemeester. En deze beide mannen die begrijpen ook waar we vandaan komen. Ja. Dus ik heb ook tegen beide mannen gezegd, als ik duidelijk ben tegen jullie, hè, of als ik niet blij ben met iets, dan zeg ik dat ook gewoon. Ik zeg, dat is niet omdat ik boos ben op jullie. Ik zeg, want ze zeggen altijd, ze spreken over de buitenlander. Hè. Ik zeg, de buitenlander kan heel boos worden. Ik zeg, dat is 5 minuten, maar daarna hebben we het dan ook gezegd en dan is het ook weer goed. En deze mannen die begrijpen dat ook. En die proberen dat ook te gebruiken voor hun eigen voordeel. Want mensen willen niet altijd luisteren daar. Mhm. En dan zeggen ze ook letterlijk, ja, de mensen zijn stout. Nou ja, Dat woord wordt ook letterlijk gebruikt. Mensen zijn stout, ongehoorzaam. oké. Maar als dan de vader van Vanja op een gegeven moment zijn mond opentrekt en zegt, ja, maar ik sta achter de burgemeester. Jullie moeten naar hem luisteren. Dan nemen ze dat ook graag aan. Want ja, die vader van Vanja, die is wel heel direct. Ja. Misschien is hij wel boos op mij. Ik moet maar luisteren. Oké, ja, wat grappig. Ja. Hey, hoe gaan jullie daarmee om met elkaar? Ik bedoel, of misschien hebben jullie daar ook rondom jullie de mensen met wie jullie kunnen spreken over de dingen die jullie frustreren en waar jullie moeite mee hebben. Hoe doen jullie dat? Nou, in het dorp hebben we wel een heel goede band met een directe buurvrouw. We hadden in het begin heel veel contact met een overbuurvrouw, maar die heeft het nu heel erg druk gekregen. Dus is het contact iets minder mee geworden. Maar met een naaste buurvrouw heb ik met name heel goed contact. En het is nu ook wel zo dat ze ook wel eens vraagt van, nou, hoe is het nou met jouw familie? Want praten over gezondheid en over familie is heel belangrijk. Ja. Dus dan kun je soms wel eens wat dingetjes bespreken. Met name over familie en gezondheid. Dat gaat eigenlijk wel goed. We zijn wel echt hele goede vriendinnen. Het is natuurlijk wel zo dat het beperkingen kent. Want hoewel ze ons heel erg probeert te begrijpen en we ook wel eens grapjes maken over elkaars cultuur, blijft het toch wel, dat weten we allebei, van nou, tot zover kan ik je begrijpen, tot zover kan jij mij begrijpen. Maar dat is goed. Ja, dat is precies. prima. In het dorp hebben we het gewoon heel goed. En kennen we elkaar goed. Maar daarbij hebben we wel wat we zeggen van elke 4 maanden dat we naar de hoofdstad gaan. Ja. Dan trekken we ons wel op aan het contact met andere zendelingen. Want die hebben wel dezelfde vragen, dezelfde frustraties, dezelfde blijdschap over bepaalde dingen op Madagaskar die je dan wel met elkaar kunt delen. Ja. Dus de internationale zendingsgemeenschap is ons ook wel tot steun. Ja. Ja, en natuurlijk het contact ook met mensen hier. Dat je af en toe even je hart kunt luchten. En dat je kunt vertellen van, nou, dit frustreert me zo wat hier gebeurt. En hoeven mensen ook niet met een oplossing te komen, maar gewoon even luisteren. Ja, precies. Want dus er zijn soms ook geen oplossingen. Dat is voor ons Nederlanders heel lastig. Soms zijn er problemen, die kun je gewoon niet oplossen. Ja. En dat is iets wat wij niet gewend zijn.
We zijn gewend van, er is een probleem, we lossen het op. Precies, ja. Ja, er zijn heel veel problemen en ik los het dus kennelijk niet op. Wat doe ik daarmee? Dus dat zijn dingen die je eigenlijk... dan heb je daar Nederlanders of andere wisselingen voor nodig om dat soort dingen te bespreken. Maar als het gaat om het dorpsleven, als het gaat om heel basale dingen, hè, leven en dood, ziekte en familieproblemen als verslaving of voedsel... dan kun je echt heel prima ook naast elkaar staan. Ja, Mooi. zeker. Ja. Goed om te horen. Ja. Een andere vraag die gesteld was, die hebben jullie verteld al een beetje, is... Wat zijn nou de grote verschillen tussen het leven in Madagaskar, hoe de mensen daar met elkaar omgaan en hoe wij Nederlanders met elkaar omgaan en wat zouden wij van hun kunnen leren? Dus niet zo toepasbaar op het moment. Nee? Op Madagaskar is het leven één grote ontmoeting. Ja. Er is gewoon, je bent altijd in. Begroetingen zijn heel uitgebreid. Er zijn allemaal protocollen voor, afhankelijk van hoe lang je elkaar niet hebt gezien. Okay. Maar bij wijze van spreken, jij loopt even weg, je gaat naar de wc, je komt terug, dan begroeten we elkaar opnieuw. En dat blijven we doen de hele dag door. Iedere keer dat we elkaar tegenkomen, vragen hoe was het sinds we elkaar hebben gesproken? Hoe was je nacht? Hoe was je ochtend? Hoe gaat het zus? Hoe gaat het zo? Dus het is één grote ontmoeting. Als je weggaat, ja, dan besteedt niemand er aandacht aan. Dat weggaan, dat vinden we niet leuk. Ja, grappig. Dus er is geen enkele afscheidsceremonie. Ze snappen wel een beetje dat wij het wel leuk vinden om dag te zeggen. Ze zijn er wel een beetje onwennig over. Wat kom je nou nog doen in mijn hut? Ja, voordat je weggaat. Dus sommigen komen dan wel even kijken en denken, ja, het zal wel. Maar terugkomen, dat is belangrijk. Terugkomen en de band weer aanhalen. Dus ja, dat is voor ons op het moment niet zo heel erg toepasbaar. Hoewel, denk ik, in deze tijd moeten we wel heel erg het best doen om de lijntjes die we hebben, de relaties die we hebben, gewoon te onderhouden op de manier dat het wel kan. Ja, precies, Want dat is op Madagaskar heb je dat niet. De meeste mensen hebben geen telefoon of geen beltegoed. En al helemaal geen internet. Dus de uitzonderingen daar gelaten. Dus ja, wij hebben wel het voorrecht nu dat wij wel internet hebben en wel een telefoon en zelfs soms een videoverbinding. Ja. Dus we kunnen elkaar zelfs zien. Dus dat is ook een moeite die we nu ervaren, nu we wat langer hier moeten blijven. Ja, die verbinding, hoe hou je die vast? Ja, precies. Nee, dat is echt heel lastig, want er kunnen zoveel dingen veranderen in 4 of meer maanden. Want ja, je draagt elkaar mee in je hart. Maar niet alleen maar in je hart. Het leven is één grote omhelzing. Af en toe een beetje beknellend, maar ja, precies. ja. Kan ik me ook voorstellen. Maar Als je elke dag weer opnieuw gaat beginnen Liefde is enorm belangrijk. Gemeenschap en eenheid. Een Malagasy is niet ik. Een Malagasy is wij. Ja. Er is geen ik. Heel raar. Dat is al heel Er anders is geen natuurlijk ik. dan Er hier. is wij. Ja. Wij Malagasy. Dus, Nou ja, ik denk dat natuurlijk, als je het hebt over het christelijke leven, dan zegt de Bijbel ook van dat we met elkaar huilen, met elkaar lachen. Ja. Dat vinden we in Nederland alweer heel moeilijk. Maar dat is daar, als daar iemand gestorven is, of hij nou christen is of niet hoor, laten we dat maar even. Maar dan gaat ook het hele dorp op bezoek. En iedereen neemt wat mee. En het mooie daarvan vind ik, we hebben dat nou al meerdere keren gedaan, dat wordt ook wel een beetje verwacht natuurlijk. Dan zit je in zo'n hut, het is hartstikke donker daar. En als je dan binnenkomt, dan doe je een toespraakje voor de familie. Dus dan ga je zeggen dat je het heel erg vindt voor ze. En dan krijg je een paar vriendelijke woorden terug. En dan kan je heel erg zitten van, nou ja, het is toch wel heel sneu. En dan kan Piet, die naast je zit, die kan in één keer een geweldige grap maken. En dan ligt iedereen in die hut dubbel van het lachen. En dan kan gewoon 5 minuten kan er hard gelachen worden. En dan is het gezellig en is het leuk. En dan komt er weer iemand nieuw in de hut en dan gaat iedereen begroeten. Mm-hmm. Dus iedereen begroet door elkaar heen, want je moet begroeten. En die gaat zitten en dan is het even stil. En dan begint die zijn toespraakje. En dan is het zomaar weer even 5 minuten ernstig. En dan in één keer hebben we weer dat er wordt gelachen. Het is een omgang met elkaar die veel natuurlijker is en veel minder benauwd. Ja. Ga je hier maar naar een condolians. Nou, ik heb het wel meegemaakt dat ik op een gegeven moment een grapje maakte op een condolians. Nou, toen werd ik toch wel heel ernstig aangekeken. Want dat waren toch niet de momenten. En het was een familielid van me. Ja, die me heel na aan het hart stond. Maar nee, dan moesten we geen grappen maken. Ja, dat is hier heel erg spannend.
Ja. Ja. Mooi. Een wereld van verschil. Ja. Ik zit even te denken van... Jullie maken nogal wat mee. Jullie komen daar in dorpjes, jullie zien dingen die wij eigenlijk, denk ik, hier in de westerse wereld geen voorstelling van kunnen maken. In die zin klinkt het ook heel erg als een echt een avontuur, het leven wat jullie daar hebben. Wat zouden jullie nou kunnen beschrijven als een van de mooiste avonturen die jullie daar hebben meegemaakt met elkaar? Ja, voor mij gaat het niet echt om hoogtepunten of een bepaald iets wat je meemaakt. Maar het feit dat ik erbij mag horen. Hè, dat het niet is... kijk, je kunt naar een land gaan, daar als op vakantie meemaken, maar je staat aan de zijlijn. Mm-hmm. Je kijkt hoe anderen leven. En ondanks dat er verschillen blijven, ik hoor erbij. Als ik mijn kopje rijst kom brengen 's ochtends, omdat er iemand is overleden, en dan hoor ik erbij. Ze helpen mij iets meer dan een ander, om het allemaal te vinden, maar ze waarderen het. En ik hoor erbij. Als er soms moeite is. Ze komen ook bij mij langs om te vertellen dat er iemand is overleden. Dat er moeite is. Of kan ik helpen met dit of dat probleem. Dus dat vind ik wel ontzettend mooi. Dat we er echt bij horen. En dat betekent dus ook dat je een uniek inkijkje krijgt in hun leven. Dat je gewoon ook wordt ondergedompeld in hun cultuur. Iets wat je anders nooit zou beleven als je er maar een keertje alleen maar als vakantieganger heen zou gaan. Dus het is niet één moment, maar gewoon de ervaring. Je hoort er ook echt bij. En ook nu dat we weggingen, mensen komen dan ook vertellen van, ja, jullie gaan weg. Het zal hier wel stil zijn. En meestal is dat goed. Meestal als je zegt, hoe is het? En mensen zeggen, het is rustig. Dan gebruiken ze hetzelfde woord. Dat is meestal een goed teken. Er is niks aan de hand. Maar nu is het wat, nee, het is te rustig als jullie er niet zijn. Ja. En dan zie je ook echt aan de mensen dat ze het niet leuk vinden dat we weggaan. Ze vinden het al lang als wij 3,5 week naar de hoofdstad gaan voor boodschappen en dingen. Maar je ziet het ook echt, dat ze ons missen en wij missen hen. Dus dat betekent gewoon wel, je hebt een plekje in elkaars hart. Ja. Dus het is niet een moment, niet een bepaald, maar het hele leven daar. Dat je zegt van, we horen er ook echt bij. In mooie en in moeilijke dingen. Ja, daar sluit ik me wel bij aan. Ook omdat we de taal spreken. En we spreken dialect natuurlijk. Ja. En langs de grote wegen en ook in de hoofdstad wordt over het algemeen de officiële landstaal gesproken. Dus ik spreek vooral heel plat, zeg maar. En dat wordt ook gelijk gepakt door de mensen. En dat vinden ze heel bijzonder, want ik maak altijd de voorstelling, een voorbeeld. Stel dat een man uit Turkije, zijn hele leven in Turkije is opgegroeid, die komt hier in Nederland wonen. En na 2 jaar kom jij hem tegen en hij praat plat West-Fries. Dan denk je ook zoiets, wat? Weet je, en dat is wat wij daar ervaren. De mensen die worden er zo blij van om blanke mensen tegen te komen die niet stug Frans gaan praten. Want dat zou iedereen officieel moeten kunnen spreken, maar dat kan helemaal niet. Mm-hmm. Maar dat we zelfs de plattelandstaal spreken. En dus daar waar we komen is het ook gelijk gaan deuren open. En we gingen naar een nationaal park. Daar rijden we eigenlijk altijd langs. En de toeristen die betalen daar echt een hele hoop geld om dat park in te mogen lopen. Ja. En dan komen de mensen bij Katja en die zeggen, maar anders moet je even via dat paadje lopen. Want dan lopen wij zelf ook altijd naar onze dorpjes toe. En dan zie je ook heel veel. Dus weet je, dat zijn wel heel mooie dingen. Leuk. Ja, want qua taal, dat hebben jullie gewoon onder de knie, begrijp ik. Ja, niet vloeiend hoor. Niet vloeiend. Het is lastig hoor. Ja, ik ben nog niet eens vloeiend in Nederlands, joh. Ja. Dus dat is wel plat. Maar het mag, hè. De mensen vinden het al geweldig. Ja. Dus ze zijn erg complimenteus. En Jurgen is heel goed in het dialect. Ik ben beter in het officieel. Dus en de mensen die zijn gewoon zo verguld. Dus dat maakt een hoop goed. Ja. En ze hebben heel veel geduld.
Dus het is juist heel erg leuk. Je hebt juist hele lange gesprekken met ze, juist om erachter te komen. Wat is daar ook weer de naam van? Oh ja, dat is ook zo. En dan heb je het over taal en dat is gewoon leuk. Dus onder de knie, dat zou ik nog niet durven zeggen. Maar we kunnen wel eigenlijk over heel veel onderwerpen heel leuk met de mensen praten. Ja. Dat wel. Maar we leren nog steeds. Ja, dat snap ik. En dat duurt ook nog wel een tijdje, denk ik. Ja. Ja. Het staat wel heel ver af van Nederlands, Engels en Duits. Talen die bij ons bekend zijn. Het is een heel andere taal, maar een heel mooie taal. Ja, en je kunt er ook wel enorm leuk mee grappen. Hè? Want als je een taal gaat leren, dan leer je ook al heel snel welke woorden je eigenlijk niet moet gebruiken. En één zo'n woord is leugenaar, pandainga. Moet je eigenlijk niet gebruiken, want het is eigenlijk best wel beledigend. En ik zit op een gegeven moment in het dorp met een man te praten. En die zei, ja, vader van Vanja moet me eigenlijk geld geven. Want ik ben helemaal blut en ik moet naar de markt. Ik zei, man, je hebt net een koe gekregen van iemand. Je hebt nog zat geld. Nee, ik ben echt heel erg blut. En de mensen zaten dan heel spannend naar me te luisteren. Waarop ik zeg, pandainga. Nou, dat is... Oei, weet je wel, maar dat vinden ze zo geweldig. Want ze zien ook gelijk aan me dat ik wel weet dat ik dat eigenlijk... En hij moest er heel erg om lachen. Maar dat soort dingen, weet je, die humor... die ze dan zelf eigenlijk niet durven te gebruiken... omdat dat zo niet verantwoord is om dat hardop te zeggen. Maar ik mag dat dan wel zeggen, want ik ben toch net nog een beetje vreemd. Ja, en hij was het grapje begonnen, want je hoort niet te bedelen. Nee, je hoort niet te bedelen. Ja. Nee. Ja, dus het wordt voor jullie wel nog geoorloofd dat jullie niet helemaal strikt aan de protocollen Nee, van het maar land houden. ik maak er natuurlijk ook misbruik van. Dus en dat weten heel veel van de dorpsoudsten. Die weten dat ook wel. Dat ik dat gewoon net doe alsof ik het niet weet. Weet je wel, hoe het hoort. Ja, precies. Ja. Leuk. Je zei het net van die taal klinkt heel mooi. Ik wil straks ook na het kijken van het filmpje van Abby en Simon... over jullie vertaalwerk wat weten. Maar voordat we daar naartoe gaan, zou je bijvoorbeeld een bijbeltekst die jij hebt vertaald in het Antanala kunnen verspreken? Als ik nou tegen jou zeg, Johannes 3 vers 16... Al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft... opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar... Eeuwig leven. Eeuwig leven heeft. Nou. Fauchan zou niet javan sangahari zou ten tuli zou. Na meni ni sanangi lai tukanga batsi uveri sengi mino anasi. Verhananga fjanga manjaki zei. Bijna hetzelfde. Bijna. Mooi. We gaan kijken. Ik lees het voor, hè, want ik vind het wel eens moeilijk om dat zo vloeiend te doen. Maar, ja. Nou, ik vond het knap. Ik weet niet of het goed is. Ik bedoel, je kan alles zeggen natuurlijk tegen mij. Ik weet het niet. Maar... Nou, deze is nog niet verbeterd, dus deze is vast goed. Oké. We gaan kijken naar Simon. Ja. Dat is Haantje. Haantje, ja. En die ben je aan het? Oké. Vertel jij nou eens wie Haantje is. Een klein haartje die uit de Boebeneesje is komen. Oh. En is hij lief? Ja. Oké, waar woont hij? In Madagaskar. Ja, in het kippenhoek. Dat is wel heel ver weg. Ja? Hey, en hoe noem je hem? Piet. Piet, gaan we hem Piet noemen. Oké. Wat heb je nou liever in je handen, de foto of de haan? De haan. Oké, is hij lief? Ja. Ja, wat doet hij dan? Hij komt soms zo bij je om te knuffelen. En wat nou als we nog niet terug kunnen op 5 juli? Dan moeten we onze kip ophalen. Want vind je het jammer dat je het kipje nu niet kunt knuffelen? Ja. Waarom? Nou, dat is dus schattig. En ik wil dat ik hem niet kan knuffelen. Oh. Dus vind jij het wel leuk om in Moruambaka te wonen? Want het is warmer in Nederland. Ja, en wat kun je nog meer doen op in Moruambaka? In het bos naar het bos gaan. En ook nog besjes plukken. In het wild. En wat vind jij nou het allerleukste van het leven op Madagaskar? Playmobil en Duplo. En heb je dat daar? Ja. Heel veel? Ja, daar hebben we heel veel van ons. Oh. Oh, dus je komt niks tekort. Nee, ik kom niks tekort. Oh. Maar, Bof de Lego, dat hebben we hier. Oh, Lego hebben we hier. Ja, je kunt niet alles hebben, hè?
En kun je vertellen wat je buiten spelen het allerleukste vindt in Morouambeke? Is in het bos spelen. In het bos. Mag je dan zomaar het bos in? Ja. Is dat niet gevaarlijk? Nee. Daar leven geen wolven. Nee. Oh. Makies. Nee. Jawel. Makies wel. Oh, en chameleons. Ja. En enge spinnen. Ja, gigantische. En Zo groot. oh, dat is wel spannend. Ja. Ja. Die hebben we op ons veranda. Ja. Nou, is er nog iets anders wat je wil vertellen op de camera? Nee. Nee? Helemaal klaar? Ja, helemaal klaar. Is alles wel gezegd? Ja. Oké, nou, zeg maar tot ziens iedereen. Tot ziens iedereen. En ik ga. Ja. Dat was een grote spin. Dat was een hele grote spin. En die hebben we op ons veranda. En de buurvrouw zei al dat we hem weg moesten halen, maar effectiever muggenopruimer is er niet. Dus, Nee, dat is waar. Ja. maar je moet je niet laten bijten, want we hebben al gehoord dat zijn beet net zo pijnlijk, minstens nog pijnlijker dan dat van een schorpioen is. Dus. Oké. En het is nooit gebeurd ook nog? Nee hoor. En ik weet niet wat Simon doet, maar die loopt met dat soort beesten rond. Oh, echt waar? Oh, ik denk dat echt sommigen zitten te gruwelen tijd. Ik heb net een veranda gebouwd, dat had je niet moeten zeggen. Kunnen we ook nog kijken naar Abby? Hallo Abby. Hallo. Hoe is het met jou? Goed hoor. Ja, geniet je van het mooie weer? Ja. Ja? Kun jij je wel een beetje vermaken waar we nu wonen? Ja. Ja, wat doen jullie zo al? We spelen in de speeltuin. En we gaan naar vrienden toe met de fiets. Hey, en zijn er dingetjes die je mist? Ja, dat je in de bomen kunt klimmen zonder dat mensen je eruit sturen en de boom zomaar breekt. En dat je gewoon zomaar ergens naartoe kan gaan, dat kan je hier niet. Dat je dan moet oppassen voor de auto's en zo. En zijn er ook dingen van, dat je zegt van, die vind ik hier wel weer heel fijn. Dat je kan fietsen, dat je naar vrienden en familie kunt gaan zover als dat mogelijk is. Je hebt hier wel vriendinnen. Ja. En wat vind je nou, want wij leven natuurlijk wel heel erg afgelegen op Madagaskar. Wat vind je dat leuk? Ja, Ja, waarom? omdat je daar zomaar dingen kunt doen. Je kan in bomen klimmen en dingen gewoon pakken uit de bomen. Je kan in het rijstveld lopen als het nog niet geplant is. En je hebt de rijstvelden en dat scheiden ze af van elkaar door soort wegetjes te bouwen tussen. En daarop lopen is heel leuk, want soms val je af. En dat moet je voorkomen, dat is leuk. Want wat gebeurt er als je eraf valt? Word je vies? Hoe vies? Heel vies. Wat voor dingen vind jij nog meer leuk op Madagaskar? Dat je gewoon fruit krijgt. Dat je fruit gewoon zomaar kan plakken. Langs de weg. Oh, dat is lekker. Dus jij houdt wel van fruit? Ja. Oké. Maar heb je dan niet zoiets van, waren we maar in Nederland gebleven? Want het is hier allemaal zoveel beter. Nee, meestal heb ik dat pas na een hele lange tijd, wanneer we bijna op vroeg gaan. Dan heb ik wel heel erg veel zin om naar Nederland toe te gaan. Om mijn vrienden en familie te zien. Maar voor de rest hoeft het voor mij niet. Het hoeft niet voor jou? Nee. Wat dan niet? En ik vind het ook in Madagaskar. Maar ja, ga je daar dan wel naar school? Ja? Mama geeft toch les? Oh, dus je leert ook nog wel eens wat? Ja? Naast al dat spelen, heb je ook nog tijd om te leren? Ja? Oh, dat vind ik wel heel knap. Verstaan de mensen hier wel op Madagaskar? Nee. Oh, wat moet je dan spreken? Malagasy? Oh. En hoe zeg je tot ziens in Malagasy? Voel je mee? Zeggen we dat zo van Vloeme? Nee. Hoe zeggen ze dat daar? Voel je mee? Klaar? Ja, Oké. heel goed. Oh, mooi.
heb geen scherm. Ik zie ineens de duiden kijken, maar we zijn alweer verder. Ja. Wat leuk om te zien, wat die kinderen erover vertellen. Over het leven op Madagaskar. Ik hoor ze vertellen over de ruimte die ze hebben. Hoe ze de rijstvelden in kunnen gaan. Het bos in kunnen gaan. Volgens mij hebben ze daar zeeën van ruimte. En ze raken ook niet zomaar kwijt, want ze zijn erg wit, zeg maar, vergeleken met de rest van de bevolking. Ja, dat is ook wel Dus makkelijk. waar ze ook komen, de mensen weten, dat zijn de kinderen van Katja en Jurgen, hè? Ja, Dus dat, leuk. En ik hoorde ook zeggen dat ze gewoon het bos in gaan. Is dat nou niet gevaarlijk? Nee, dat is niet gevaarlijk. Ik denk dat mensen thuis misschien wel denken van... gewoon een bos, een jungle. Apen lopen er, alles loopt er vrij rond. Nou, echte jungle is er nog wel een stukje verder. Ja, okay. Want er zijn wel wilde zwijnen in dat gebied. Maar dat is, ik denk een halve dag lopen of zo. Dus we zijn er zelf nooit geweest. Wel in het nationale park waar we dan vlakbij wonen. Maar we zitten eigenlijk meer aan de rand van het bos. Dus het is heel groen. Ja. Maar het is wel echt bewoond gebied. Dus als ze lekker de hort op gaan, dan gaan ze de heuvels in. En dat is al wild zat voor ons, hoor. Ja, dat precies. is al mooi genoeg, want je raakt iedere keer weer de weg kwijt. Ja, precies. Dus dat is mooi en mooi genoeg. Maar het is niet zo dicht als een jungle die je voorstelt nadat je tv hebt gekeken. Ja, precies. En er zijn ook bijvoorbeeld geen gifslangen of zo. Die heb je daar niet. Wel wurgslangen, maar die zijn niet groot genoeg om gevaar te vormen voor de kinderen. En, ze gaan weg. Als ze jong ja, die gaan weg. Gezet. Ik ben er zelf een keer overheen gestuiterd met de motor. Okay. Dat was een hele beste. Die lag lekker te zonnebaden op de weg. En daar stuiterde ik overheen. Dat was wel een dikkerd. Ja. Maar normaal gaan ze wel aan de kant. Deze was zeker een beetje suf of zo. Ja. En er zitten wel wat grotere insecten in het bos. Maar dodelijk niet. Nee, precies. Het is niet dat je daar erg zorgen over hoeft te maken. Ik maak me meer zorgen over dat bomenklimmen. Want dat gaat soms wel echt heel hoog. Ja. Dus, maar we hebben ze ook verteld dat het verboden is voor ze om eruit te vallen. Oké, precies. Dus we geven ze wel strenge regels mee, hè? Ja, precies. Dat doe je goed. Verboden uit bomen te vallen. Ja, nou, dat is toch weer anders dan hier in Nederland. Dat ze er eigenlijk niet in mogen, omdat ze misschien de bomen stuk maken. Ach ja, dat liepen ze natuurlijk gelijk op. Ja, dat dus kan me voorstellen. ze waren gelijk bomen aan het klimmen. Ja, dat mocht niet van de mensen. Want stel nou dat iedereen dat doet. En dan zeggen we, maar niet iedereen doet dat. Heerlijk, ja. Ik hoor het dus zo zeggen ook. Ja, mooi. Hey, je zegt het al, we gaan, ben ik op de motor en dit keer heb je het over een slang waar je overheen rijdt. De kinderen gaan ook wel mee naar de dorpen. Ja. Je hebt regelmatig bezoekjes. En dan neem je ook je vertaalwerk mee. Zei je in het begin ook. Voordat jullie naar Madagaskar zijn gegaan, zijn jullie eerst een periode naar Engeland geweest. Daar heb je als goed is in Rugby gewoond. Ja. Jij hebt daar een theologische studie gedaan. En nu zit je in Madagaskar. Doe je veel vertaalwerk naar het Malagasy, naar de Tantanala-taal. Is dat altijd al jullie idee geweest van dit gaan we doen op deze manier? Nou, jawel. In een zeker opzicht wel. Maar niet dat vertaalwerk. Weet je, ik ben toch wel vooral evangelist. Ik ga graag met de mensen praten over de Heer Jezus. Ja. Maar dan zou je dat dus wel moeten doen in een taal die ze begrijpen. En toen wij in Maruambaka kwamen we er eigenlijk wel snel achter dat de mensen daar, met name de kleinere dorpjes, slecht opgeleid waren. Dus niet naar school zijn geweest, ook de officiële taal niet kennen. Mm-hmm. En dan kan je natuurlijk wel gaan spreken in de officiële landstaal. Maar dat pakken ze niet. Dat is ook ze werken daar ook nog wel heel erg met het idee van verschillende stammen. Ja. En de officiële taal, dat is de taal van de Merna. En Katja die sprak dat bijvoorbeeld al heel goed. En de mensen zeiden ook heel erg ja en nee en amen op wat Katja zei. En op een gegeven moment, maanden later kwam ik daar weer. En toen zeiden ze, ja, jouw vrouw spreekt goed Malagasy. Het klinkt wel als Malagasy, maar het is het niet hoor. En ik probeerde ze uit te leggen dat dat de officiële landstaal was. Maar dat was helemaal niet zo. Dat was Merna. Ja. Nou ja, goed, dan laat je dat dan maar zo. En toen hadden we wel zoiets van, ja, hoe gaan we dat aanpakken? En ik ben gek op het vertellen van verhalen met armen en benen en alles erbij. Ja. En
ik ben toen op zoek gegaan naar een verhalenset op het internet. En die was al in het officiële Malagasy. En dat heb ik toen samen met een vriend zijn we daar gewoon aangegaan om die verhalen om te zetten in het dialect. Ja. En zoals ik al eerder zei, ik ben al heel snel begonnen met het vertellen van die verhalen. En toen kwamen we wel tot de ontdekking dat was zoiets ingrijpends voor de mensen. Want in ene waren er letterlijk mensen die zeiden, hé, maar nou snap ik het. Weet je, en dus dat heeft voor ons wel bijgedragen aan verder gaan in dat vertaalwerk. Terwijl ik dus eigenlijk helemaal niet zo'n talenman ben. Mm-hmm. Dus soms dan sta ik daarbij en ik kijk ernaar. En weet je, en als je dan aan zendingswerk begint, dan zeg je ook altijd, nou, het is Gods werk, hè. Dat hoor je ook te zeggen in de kerk, hè. Want we brengen dat natuurlijk altijd heel christelijk en netjes. Het is werk van de Heer, weet je wel. Maar vaak dan heb je voor jezelf, nou, ik moet toch wel een hele hoop doen zelf. Ja, precies. Maar in dit opzicht stond ik er soms bij en ik keek ernaar en ik zie die vertalingen vorderen. En we hebben Lucas zeg maar in concept helemaal af. En dan kijk ik ernaar en denk, man, ben ik daarmee bezig? Weet je, zo'n West-Friese pummel. Ja. Nou, dat vind ik dus wel heel mooi. Dat je daar dus wel aan kan zien dat het de Heer is die zeg maar het werk doet. Ik heb het ook wel regelmatig gehoord dat ik ook wel zeg van, nou Heer, vandaag ga ik even niet aan die hele talenbusiness, hoor. Maar ja, het vordert wel. En je ziet ook wel de ogen opengaan van de mensen. En dat is wel heel mooi, hoor. Het is echt, daar word ik wel heel blij van. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Ik had één keer, dat is wel leuk, want ik hou van verhalen. Ik stond in een plaatselijke winkel. Mm-hmm. En daar zat een domineesvrouw. En de dominees op Madagaskar, die hebben allemaal zin. Nee, wij spreken in de officiële taal. We lezen ook uit de officiële, zeg maar, de statenvertaling voor Madagaskar. Want de mensen begrijpen het allemaal. En ik had al meerdere keren gezegd, die mensen snappen het niet. Maar dat is dan heel lastig, want dat hebben zij op de opleiding geleerd. Dus zo doen we het. Toen kwam er een man diep uit het gebied. En die had ik al een paar keer ontmoet in een klein dorpje. En die begroette mij in één keer compleet in het dialect. En ik begroette hem terug, dus dat duurt even. En die domineesvrouw die zat daar zo naar te luisteren. En die zegt tegen mij, spreek jij nou in het dialect? Ik zeg, jawel. Ik zeg, want ik spreek eigenlijk de officiële taal helemaal niet zo goed. Waarop die man die uit dat gebied kwam weer het gesprek overnam. Ja, hij zei, dat is de vader van Vanja. Ja, die komt wel eens bij ons en dan vertelt hij verhalen over de Bijbel. Nou, en hij vertelt het op zo'n manier dat ik het ook snap. Hij zei, en ik vind het helemaal geweldig om er naar te luisteren, zegt hij. Nou, dat vind ik dan wel heel leuk. Ja, mooi. En ik hoop ook dat die vrouw, die vond het ook wel heel interessant, hoor. En het is ook de stille hoop dat dan bij zo'n dominee, ik noem het maar een dominee, dat dan ook bij hen, zeg maar, begint te leven, weet je wel. En dat uiteindelijk ook, als dat Lucas-evangelie af is, dat het ook in de kerk gebruikt mag gaan worden. Ja. Dat zou wel heel mooi zijn. Ja, gaaf. Ja, dus jij bent bezig met vertalen. Ja. Je brengt ondertussen bezoekjes. En je bent Jurgen, dus je praat gewoon lekker met ze. En je vertelt ze het evangelie. Hoe reageren ze erop? Nou, in het begin vonden de mensen het wel heel spannend. Want, kijk, het is nog niet eens... Nou, voor ons is dat heel lang geleden. Maar het was in 1963, geloof ik, dat ze onafhankelijk werden van... 60. In 1960 werden ze onafhankelijk van Frankrijk. Ja. Tijdens de Franse overheersing waren de blanke mensen echt wel, zeg maar, de overheersers. En met blanke mensen maakte je geen ruzie. En dan komen er dus nu in één keer blanke mensen in het gebied wonen. In een gebied waar geschiedenis, zeg maar, nog heel levendig is. En één voorbeeld was dat we op een onafhankelijkheidsdag op een gegeven moment dus in een dorp waren, het centrale dorp. En daar ging de burgemeester een toespraak doen. En dat was wel heel mooi, want die zei toen van in 1960 zijn de blanke mensen weggegaan. Hebben we weer de soevereiniteit gekregen van Madagaskar. Hij zei, maar nu zijn de blanke mensen weer terug en die wonen nu onder ons. En dan zit je natuurlijk zelf allemaal een beetje zo van, waar gaat dit heen? Mm-hmm. Hij zei, en toen zei hij, maar het mooie is dat de blanke mensen nu bij ons wonen. En net als ons wonen en net als ons leven en met ons leven. En dat was voor ons wel een teken van, de burgemeester staat achter ons. Ja.
Maar goed, je merkt nog steeds dat er wel bij mensen... Ik kom mensen tegen die dus nog nooit blanken hebben gezien. En zelfs tieners. Die dus eigenlijk echt van die hele stoere mannen met baseballpads op en caps op en dat soort dingen. Die in één keer bij wijze van spreken achter moeders rok beginnen te schuilen. Ja. Want ze zien in één keer een grote blanke man. Want ik ben daar wel enorm groot. Ja. Vergeleken met de mannen daar. Ja, precies. Hier ben ik maar een klein manneke. Dus, maar over het algemeen met name de dorpsoudsten, de koningen, die zijn wel heel erg gastvrij. Dus ik heb vooral heel veel toegang tot de oudsten, zeg maar. Leuk, Ja. goed om te horen. Kan je iets laten zien van het vertaalwerk wat je hebt gedaan, Ja. waar je mee bezig bent? Nou, dit is dan... ik heb er een mooi plaatje van Frans Hals op gedaan. Dat vond ik dan wel weer heel mooi. Ze hebben daar geen flauw idee wie die oude man is met die grijze baard. Maar dat moet Lucas voorstellen. Oh ja, ja. Ja. Een beetje cultureel verantwoord bezig zijn. En nou ja, we hebben heel Lucas hebben we zeg maar doorgewerkt. Mensa, dat is... ik heb daar geen afbeelding van, maar Mensa, dat is deze meneer. Dat is een lokale leraar. Die spreekt het dialect, maar ook de officiële taal. Die is begonnen met het Lucas-evangelie zeg maar op te schrijven met pen. Ja. In het lokale dialect. En op een gegeven moment had hij dat klaar. En ik ben het toen op de computer gaan uittypen. Nou, dat is natuurlijk een onwijs werk. Met name omdat het handschrift is van een leraar. Ja. Ik weet niet hoe het met jou ging vroeger, maar leraren hadden de meest bijzondere handschriften. Ik heb ook een lerarenhandschrift, dus ja. Oh, oké. Nou goed. En dat heb ik dus weer aan hem gegeven. En hij heeft nu, ik weet niet of het te zien is in de camera. Ik weet niet of je het kan inzoomen, maar je ziet een hoop gekriebel. Kan je het, waar zit je eigenlijk? Oh, daar zeker. Ja. Daar, ja. Het Het is een hele hoop gekriebel. Met allemaal rood en dat soort dingen. Ik ga een beetje die kant op, zo. En dat gaat het hele Lucas-evangelie door. Nou, ik heb dit werk meegenomen. Want wat bleek nou, zelfs nadat mensen dus vertaald hadden in het dialect, kwamen we erachter dat we bijvoorbeeld heel veel woorden, bijvoorbeeld het woord nog een keer, hadden we vertaald. Dat is in het officieel Intrai. En in het plattelandstaal is het Njeka. Maar dat is plattelandstaal en dat wordt over het hele eiland wel gesproken. Maar het typische Tanala blijkt Laha te zijn. Dat is heel anders. Dat is weer heel anders. En daar kwam Mensa zelf op een gegeven moment ook achter, doordat hij met oude mensen in de dorpen aan het praten was. Want hij gaat dus ook met dat werk de dorpen in. Dus dat heeft hij met de rode pen doorgekrast en gezegd, het moet allemaal veranderen in Laha. En allemaal dat soort dingetjes. Zij daar, in het officieel is het Isi Ireo. Op het platteland zeggen ze Arizereo. Maar hij zei ja, eigenlijk zeggen ze jail. Dus dat moet dan ook allemaal weer veranderen. Dus dat heb ik mooi meegenomen. Dus ik ben lekker thuis zoet. Precies. Zeg maar. Ja. Zo hou je Jurgen ook een beetje bezig. Ja. Zo is dat, ja. Achter met een laptop hè, met mijn 2 vingers. Want ja. Ik ken het niet met team. Ja. Als we nou nog een investering in jullie Wil je kunnen er doen. niet over beginnen? Want straks... Nou, die kinderen hadden het ook over jullie bezoekjes aan de dorpjes. En die leraren trouwens, staat ook op jullie website natuurlijk. Er staat ook heel veel informatie over wat jullie doen. En de kinderen gaan dus ook wel eens mee naar de dorpjes. Jullie bezoeken daar de koningen. En er zijn ook toverdokters, begreep ik. Hoe moet ik dat zien? Nou, ons gebied is zeg maar een centraal punt in de hele omgeving als het gaat om toverdokters. Mm-hmm. En dat moet je moet je niet voorstellen dat mensen zijn met botjes door hun neus of zo. Het zijn heel normale mensen om te zien, maar die toch wel de bijzondere talenten hebben, gaven hebben om met het bovennatuurlijke bezig te zijn. Ja. Ons gebied, ons dorp alleen al heeft er 8. Wow. Dus, en waarvan er 2 noemen ze Umbiasi B, dus toverdokter grote toverdokter. Eentje daarvan, dat is de vader van, dan ben ik de naam even kwijt, Rolly, de vader van Rolly. Die is zo bekend dat zelfs de mensen uit de hoofdstad soms naar ons gebied toe komen.
met offers. Dus meestal is dat geld. Als je geld hebt, dan geef je geld. En anders geven mensen een dier. Om hem te raadplegen, om te vragen van... zou jij eens met onze voorouders willen gaan praten... van hoe wij bepaalde beslissingen moeten gaan nemen... hoe ziet onze toekomst eruit? Welke richting moet ik op? Nou, dat is wat groter. Maar de lokale mensen, als die bijvoorbeeld een rijstveld hebben... en ze willen daar eigenlijk iets anders in verbouwen... dan hebben ze eerst naar de toverdokter toe te gaan... want die gaat dan aan de voorouders vragen of je er spinazie mag verbouwen. Nou, spinazie verbouwen ze niet, maar bij wijze van spreken. Bij wijze van, ja. En als de voorouders zeggen dat gebeurt niet, dan gebeurt het dus ook niet. En daar gaan rituelen... er zijn wel... Ik ken mensen die komen bij me en die hebben dus de littekens op hun armen staan. En daar vraag ik dan ook naar. Dat is ook alweer zo'n ding, daar hoor je niet naar te vragen, maar ik vraag ernaar. En de grootste, de Umbiasibel, Yabani Roli, daar ben ik onlangs mee begonnen om hem te bezoeken in zijn hut. Ja. En de verhalen over de Heer Jezus met hem te delen. En daar met hem heb ik ook een afspraak gemaakt dat we van nu af aan elkaar ook vriend noemen. Dus dat is niet zo van dat groeit een beetje, zachtjes aan. Maar ik heb ook tegen hem gezegd, als ik nou naar jou toe ga op donderdagochtend... en de mensen vragen waar ga je dan naartoe, mag ik dan zeggen ik ga naar mijn vriend. Je kunt naar een vriend gaan, maar precies. Mijn vriend dat is heel dichtbij. En dan zeg je, ja, van nu af aan mag jij zeggen, Yabani Roli is mijn vriend. En dat is de mensen ontzettend verbaasd, want er heerst heel veel angst. Ja. Want de verhalen gaan dus ook dat deze man ook door zijn kunsten wel mensen dood heeft gemaakt. Nou ja, dat zijn interessante verhalen. Ja, en ik zit bij hem en hij weet ook dat ik geen angst heb voor hem. Ook niet voor de voorouders. Want ik heb hem al van het begin af aan volgehouden. Mijn Jezus, mijn Heer, die is gestorven, maar die is na 3 dagen opgestaan. Ja. En al de voorouders zijn nog steeds dood. Dus mijn Heer is veel sterker, dus ik hoef niet bang te zijn. En dat weet hij ook en dat beseft hij zich ook. Dus wij spreken ook vrij uit met elkaar. Ja. Dus dat is wel heel interessant. Ja. Ja. Leuk, koningen, toverdokters. Het klinkt heel bijbels eigenlijk, Jurgen. Nou, de laatste keer, vlak voordat we weggingen, de laatste week voordat we weggingen, ben ik naar hem toegegaan. En toen ben ik ook inderdaad, en niet iedereen kent dat verhaal, maar in de Bijbel komt er ook een verhaal van Simon de tovenaar voor. En Simon die wilde natuurlijk heel graag de gave van de Heilige Geest, zoals hij dat zag bij Petrus en zo. Die dacht, nou dat wil ik ook. Ja. Yes! Dus die komt met een zak geld aan en die denkt, ik ga de gave van de Geest kopen. Nou, dan krijgt hij natuurlijk een onwijze uitbrander. Van, ben je nou helemaal van je lotje getikt? En je ziet dat Simon dan op een gegeven moment ook doorheeft van, dat gaat niet goed. Dus alsjeblieft bid tot de Heer dat niet dat vreselijke met mij gebeurt wat jij zojuist gezegd hebt. Nou, dat verhaal heb ik samen met Yabani Roli, de toverdokter, dus ook gelezen. En ik heb hem ook gevraagd, besef je wie Simon was? Hij zei, ja, hij zegt dat moet toch wel een heel machtige toverdokter. Hij zei, misschien was dat wel net zo'n machtige toverdokter als mijn vader, zei hij. Ik zeg, besef je dat Simon toen hij Jezus wilde gaan volgen, besef je ook wat dat betekende voor zijn carrière? Nou, dat had de vader van Roli had dat ook al heel goed in de gaten. Hij zei, dan zijn er toch wel heel wat dingen die ik niet meer kan doen. Want die stroken niet met wat jij mij geleerd hebt over wat God wil. Nou, ik zeg, ik wil dat je in de tijd dat wij dus naar Nederland terug gaan, wil ik eigenlijk dat je daarover gaat nadenken. En ik wil ook graag dat Yabani Roli later met mij in de hemel zit en eens terugdenkt aan de tijd dat we nog op de aarde aan het rondlopen waren. Nou, dat leek hem ook wel wat. Dus hij ging er wel over nadenken. Maar dat zijn natuurlijk wel heel confronterende verhalen. Ja, voor iemand die echt in die branche zit. Ja, zeker. Dus dat, Mooi. Ja. Mooi. Ja, het is mooi om te horen hoe verbonden jullie zijn met het volk daar. En zij ook met jullie. Ja. Dat is echt gaaf. Ik kan ook een filmpje herinneren van een koning op Madagaskar. Die nu ook, die volgens mij ook zei van, ja, nu kan ik jou mijn broer noemen. Ja, Yabani Velotia. Ja. De vader van Velotia. Ja. Maar dat is toch mooi dat jullie uit zijn gegaan. En dat jullie ook al zulke vruchten mogen ervaren van het werk wat jullie doen. Ja. De Bijbel wordt vertaald, Gods woord wordt
verkondigt in de taal die zij begrijpen. Mensen komen tot geloof. Jullie zijn instrumenten, zo zien jullie jezelf ook. Het is niet dat je zegt, ja, Gods werk, ik doe er wel heel veel voor. Maar uiteindelijk is het natuurlijk Gods werk die dat doet. Absoluut, ja. Maar wat gaaf om te horen dat jullie dat zo kunnen doen. Is er nog iets wat je daarover kwijt wil, over het vertaalwerk? Anders gaan we even kijken nog naar een filmpje van Vanja. Nee, ik denk dat het meeste er wel over gezegd is. Ja. Goed, dan gaan we kijken naar Vanja. Dames en heren, we ondervinden een technische storing waaraan hard wordt gewerkt achter de schermen. Nou, Vanja houden we nog even te goed. Ja. Last but not least, in dit geval. Jullie zijn nu hier. Het viel al een beetje dat jullie niet waarschijnlijk terug kunnen op de datum die jullie zouden willen. Want jullie zouden, als ik het goed begrepen, op 5 juli teruggaan. Ja, klopt. Maar dat gaat waarschijnlijk niet door. Waarschijnlijk niet. Of zeker weten al Nou, niet. zeker weten. Nou ja, zeker weten. Het is natuurlijk nog... Ja, pas op het moment dat de vliegtuigmaatschappij zegt van nou, ook op die... Ze doen het altijd heel kort van tevoren, hè. Ondertussen doen sommige vliegmaatschappijen net voor niks aan de hand is. Er staat er een banner, we vliegen even niet op die gate op London Heathrow. Ik denk, ja, dan vlieg je überhaupt niet. Dus, Nee, precies. dus we zullen even zoeken naar informatie. Ja. Nee, het is een heel onzekere tijd, ook voor de vliegtuigmaatschappijen. En we zijn van meerdere landen afhankelijk. Dus in Kenia moeten ze het luchtruim openen. Ja, En op Madagaskar. oké. Dus we hebben gehoord van mensen die in het toerisme werken. Dus Ja. dat zij in hun overleg hebben besproken dat er zeker voor september niet gesproken kan worden van toerisme. Dus Oké. daar leiden we dan voorzichtig uit af dat het met de internationale vluchten, in ieder geval voor september wel, dat het wel niet aan de orde zal zijn. En als het september wordt, dan met strikte maatregelen. Dus ja, op Madagaskar, kijk, hier komen we nu in een rustiger vaarwater wat betreft de verspreiding van het coronavirus. Maar Ja. Madagaskar heeft juist de afgelopen 1,5 week ineens een enorme vlucht genomen. Oké, ja. Dus dat is, en het lijkt erop, we weten het natuurlijk niet wat de aanpak precies is van de regering, maar het lijkt erop dat ze er net zo mee omgaan als met de pest, namelijk totale uitbanning van die ziekte. En Ja. dat lijkt me met dit virus toch wel erg lastig. Zeker in een land waar mensen zo dicht bij elkaar leven. Ja, precies. En ook weinig begrip hebben van wat een virus is. En hoe je dat dan verspreidt en hoe je dat oploopt of voorkomen kunt. Dus ja, het is heel erg onzeker hoe lang we nog blijven. We gaan ervan uit dat we in ieder geval nog wel tot begin september hier zijn. Oké. Dus ja, het is aanpassen. Ja, dat is lang. Ja. Het is Ja. lastig. Ja, dat kan me voorstellen. Ja. Nou ja, we zijn er ook niet blij mee, hoor. Nee. Dat, Ja. Dus, kijk, aan de ene kant heb je natuurlijk de mazzel dat je hier in Nederland zit met alle goede voorzieningen. Zeker. Maar ja, ons leven zit ook daar. Ja. Ja, Maar we precies. zouden nu ook, het zou ook geen zin hebben voor ons om daar nu te zijn. Want er mag tussen de hoofdstad en bepaalde grotere steden ook niet gereisd worden. En we zijn wel deels afhankelijk voor wat voorraden. Ja, het is aan de ene kant natuurlijk een beetje luxe. Maar ja, onze tandarts zit in de hoofdstad. We kopen daar droog voedsel. Ja. Nou kunnen we natuurlijk wel voor een groot deel overschakelen naar het dieet wat ze bij ons in het dorp hebben. Maar dat zou toch wel voor behoorlijke problemen gaan zorgen. Ja. Dus we kunnen nu niet eens Fysiek als we... bedoel je dat? Dat is... Ja, we weten natuurlijk wel iets over een gevarieerd dieet. Dus de mensen in ons dorp worden ook niet zo oud Nee, als wij. Dus ja, met opgroeiende kinderen moet je als ouders ook je verantwoordelijkheid nemen. Dus dat zou nu ook niet mogelijk zijn. En je mag nu ook niet reizen. Nee. Dus als we nu al naar de hoofdstad zouden kunnen, dan zitten we daar vast. Ja, dan Dus kan je weer niet terug. Ja, dus dat scheelt eigenlijk niet zo. Dat schiet niet zo op. Dus we zijn wel blij dat we schoolwerk mee hebben en dat Jurgen zijn vertaalwerk mee heeft. Dus we kunnen ons gelukkig hier ook nuttig maken. Ja. Maar de verbinding mis je wel. Ja, ik kan me voorstellen. En wat gaan jullie ondertussen doen? Weten jullie al waar jullie zitten nu op de camping, maar dat houdt straks op? Ja, dat houdt straks op. Waar ga je Waarschijnlijk gaan we naar Drenthe. Oké. Dus dat hebben we geregeld.
Dus daar woont mijn moeder. Die heeft een grote woning met een klein extra vakantiehuisje. Ja. Dus we gaan een beetje de woning verdelen. En ze heeft 2 keukens. Dus dat komt wel goed. Alleen, we vinden het wel jammer om verder weg van Den Helder te zijn. Ja. Dus het is heel dubbel. We zijn blij dat we naar mijn moeder gaan. Want we hebben een heel goede relatie en een goede band met haar. Maar ja, we zitten toch weer ver weg van andere mensen van wie we houden. Ja. En van het prachtige Den Helder. Ja, precies. Ja. Dus, Dubbel natuurlijk. ja, Blij dat jullie onderdak hebben. absoluut. Maar, Ja, absoluut. Dus ja. Mooi. Kunnen we al naar Vanja gaan kijken? Hoi Vanja. Hey, Hey, hoe is het met jou? goed hoor. Ja? Ja hoor. Vermaak je een beetje? Ja hoor, ik kan weer. Het is heel lekker rustig hier waar we zitten. Dus we hebben heel veel ruimte om lekker naar buiten te gaan, weer op de fiets te gaan, wat we wel heel erg veel hebben gemist. En ook gewoon mijn oude vrienden en ook wel familie weer te zien is ook alweer heel goed na 2 jaar. Zijn er dan ook dingen die je mist? Ja, het is in Moruamboka zit wel ook veel ruimte, net als hier. In Moruamboka is het eerder dat je ook echt zeg maar het bos in kunt. Daar vind ik het heel fijn hoe mensen met je omgaan, als in dat het niet raar is om naast elkaar zomaar te gaan zitten. Dus je kunt gewoon langskomen en hoi zeggen en dan kijkt niemand er raar van op. En kan je dan te midden van al die gezelligheid ook wel goed school doen? Ja hoor, dat lukt gewoon. Ik eigenlijk vooral heel veel zelfstandig werk, dus ik ben gewoon lekker de hele dag bezig. Ja. En zijn er dan ook nog andere zendelingen waar je zo nu en dan contact mee hebt? Bij ons in het gebied niet echt, want we zijn juist specifiek gegaan naar een plek met minder mensen. Omdat het onbereikt is. Maar we gaan wel heel vaak naar de hoofdstad op. En daar zijn wel heel veel zendelingen uit Canada, uit Zwitserland, uit Zuid-Afrika. Ja, we hebben ook meerdere mensen bij wie het gewoon echt goed klikt. Dus het voelt ook echt, nou ja, zoals je wel zegt, dat zo'n familie in Christus is. Dat we gewoon echt ook allemaal wel echt wel van elkaar houden en er voor elkaar zijn. Maar hoe vaak zie jij die mensen dan? Ongeveer eens in de 4 maanden. En tussendoor dan? Hoe gaat dat contact dan? Voor sommige mensen hebben we WhatsApp en andere, die zie je gewoon niet. Maar dat is wel weer heel grappig. Dan spreken we eigenlijk 4 maanden niet met de mensen in de hoofdstad. En dan kom je weer terug en is het zo van, oh leuk dat je er weer bent. Kom, we gaan wat gezelligs doen. Oké. Dus het is heel vanzelfsprekend eigenlijk. Ja, mensen zijn het gewend dat je elkaar niet lang niet spreekt. Ja. We zitten nu in Nederland met zo'n virus. Hoe kijk jij daar nou tegenaan? Nou, het is wel moeilijk, want heel veel dingen zijn nou gesloten. Je kunt niet naar het zwembad, wat juist lekker is. Je kunt niet naar een restaurant of naar een bioscoop. Ik had Dani afgesproken dat ik voor zijn verjaardag met hem naar de McDonald's ging. Okay. Dus ik hoop wel dat binnenkort dingen weer open gaan. Want het zorgt natuurlijk wel een beetje voor veel onzekerheid van hoe zit het nou en wanneer kan dit weer en wanneer kunnen we natuurlijk weer terug. Maar je wil wel weer terug een keer? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Het is heel moeilijk voor mij omdat ik het allebei eigenlijk heel leuk vind. Ik heb vrienden daar en ik heb vrienden hier. Dus ik ben eigenlijk met allebei wel gelukkig. Als ik op de ene plek ben, heb ik zo van, hier wil ik wel verblijven. En als ik hier ben, heb ik, hier wil ik wel verblijven. Hey, hartstikke fijn dat je even de tijd wilde nemen. Mm-hmm. Doei! Ja, doei! Ja, vrienden hier, vrienden daar. Voor haar is het allebei goed. Ja, Vanja die verzamelt vrienden. Dat is een vriendenverzamelaar. Dat is een heel sociaal meisje, hè? Ja, leuk. Hey, de komende tijd zitten jullie dus nog hier. Ik denk dat we eigenlijk wel door alle onderwerpen wat heen zijn. Een tipje van de sluier hebben we kunnen lichten van jullie werk, wat jullie doen. Mooi om te horen hoe jullie dat opgebouwd hebben. Hoe jullie omgaan met het onderwijs met de kinderen, met de bevolking, hoe zij met jullie omgaan, het vertaalwerk. De vruchten die het ook al afwerpt, de mooie gesprekken die jullie mogen hebben. En voor mij, waar ik over nadenk, van hoe doen jullie het allemaal? Weet je? Jullie zijn daar voltijd, jullie hebben niet daar een baan waar je geld mee kunt verdienen. Jullie zijn volledig afhankelijk van giften. Hebben jullie daar ook, redden jullie het op dit moment? En ook nu je hier langer moet blijven, het leven hier is natuurlijk een stuk duurder dan het leven daar.
redden jullie dat op dit moment? Of wat hebben jullie nodig nog om goed datgene te kunnen doen wat jullie eigenlijk op jullie hart hebben? Ja. Nou, het gaat eigenlijk wel goed. De afgelopen 2 jaar hebben we eigenlijk prima alles kunnen betalen wat we moesten betalen. Daar zijn we heel blij mee. Ja, het feit dat we iets langer moeten blijven betekent wel dat we tegen iets meer kosten aanlopen. Dat is waar, maar we vertrouwen erop dat dat ook wel goed komt. En de auto die wordt nu flink onder handen genomen. Dus dat is wel iets waarvan we denken dat het waarschijnlijk iets duurder wordt dan we van tevoren hadden gedacht. Ja. Maar ja, dat zijn dingen waar we ook wel vertrouwen dat het goed komt. De mensen zijn eigenlijk wel, we merken ook echt dat mensen ook daarin wel naast ons staan. Als we het ook zeggen in een nieuwsbrief, zijn er altijd wel een paar mensen die zeggen van oké, weet je, daar doe ik wat extra's voor. Mm. En daar zijn we ook blij mee, want daarom kunnen we het ook blijven doen. Ja, precies. Dus daar zijn we wel dankbaar voor. Dus ja, we lopen tegen wat dingetjes aan af en toe, maar ja, dat kunnen we ook communiceren. Dus daar zijn we ook blij mee. En ook met het iets langere verlof komt ook wel weer goed. Ja, precies. Ja, dat is, we hebben nog nooit een dag tekort gehad. Nee. Dus dat is, Dus ja, geen vaste baan, maar... Nou zeg je natuurlijk van het leven is hier een stuk duurder. Ja. Aan de andere kant, Katja noemde de auto bijvoorbeeld al even. Als ik eenzelfde soort auto hier zou willen rijden, ben ik een stuk goedkoper uit. Even afgezien van de wegenbelasting dan. Dat is wel schreeuwend duur natuurlijk hier. Mm. Maar zo'n stevige auto zoals wij die rijden daar op Madagaskar zijn die gewoon onwijs duur. Ja. Ook de onderdelen zijn heel erg duur op Madagaskar. En dat heeft vooral te maken met import en vraag en aanbod. Hier in Nederland wil niemand in zo'n dikke bak rijden. Nee. En op Madagaskar, als je een beetje buiten de grote stad woont, dan heb je er eentje nodig. Dus in dat opzicht is dat bijvoorbeeld wel weer heel duur. Ja, precies. Ja. Maar een ijsje kopen van 12,5 eurocent, ja, dat red je hier net niet. Nee, hè? Ja. Goed om te horen. Ja, dus ook een slide die we kunnen zien. Je kan ook op de website van Katja en Jurgen kun je kijken. Als je hun wil ondersteunen in hun werk, kun je een gift overmaken. Dat kan eenmalig, het liefst natuurlijk structureel, zodat jullie ook een beetje een beeld hebben van wat er binnenkomt. Maar dus als jullie hun werk van willen ondersteunen, van harte aanbevolen. En dan kunnen zij in ieder geval goed het werk blijven voortzetten wat ze doen. Kunnen ze zich verplaatsen en verder bouwen aan een mooie toekomst op Madagaskar. Op die slide, ik weet niet of mensen het thuis zien, maar de afbeelding van die meneer, dat is de vader van Boetu, Jabani Boetu. En dat is een hele lieve broeder, die is ook christen. Oh ja. En wij hebben hem jaren geleden toen voor het eerst gezien. Toen hebben we deze foto genomen. En hij is er beren trots op dat hij staat ook hier op het vertaalwerk. Ja. En deze man, dat is wel heel leuk. Die bidt ook voor het werk, heeft hij gezegd. En dat is een lokale man. Die woont daar. Dat is heel leuk. Ja, mooi. Ja, mooi dat je dat ook zegt. Want naast financiën hebben jullie natuurlijk ook gewoon het gebed van de mensen thuis. Absoluut. Ontzettend hard nodig. En dan heb ik toevallig te horen gekregen dat ze binnen de ambassade een tijdje op zoek zijn geweest naar een passende kring om voor jullie om bij te horen. En dan heb ik begrepen dat er nu een kring is die jullie gaat omarmen de komende tijd in gebed en in zorg. En waar jullie weer bij mogen aansluiten. Dat is de kring van Jenneke en Jeroen. Oh, leuk. Marjolein en Jacob zitten er ook bij, onder andere Karsten en Ineke. Dus ik denk misschien ook leuk voor jullie om dat ook te weten. En ik heb laatst geleerd op een conferentie dat het meest vriendelijke wat je voor een ander kan doen is voor een ander bidden. Het leek mij ook goed als we met elkaar afsluiten dat ik nog even, als jullie het goed vinden, voor jullie mag bidden. Prima. Ja? Ja, absoluut. Vader in de hemel, dank u wel voor wie u bent. Dank u wel voor deze avond dat we met Katja en Jurgen in gesprek mochten gaan over het werk wat ze mogen doen op Madagaskar. Heer, dank u wel dat u ze zegent. Dat u bij ze bent. Dat u het werk wat hun handen daarvoor brengen. Heer, dat u daarmee aan de gang gaat. Dat u daar uw werk van maakt. Heer, en we bidden, Heer, dat u Katja en Jurgen wilt omringen met uw liefde,
met uw kracht, met uw zorg, hen en hun gezin, Heer. Wilt u ze zegenen, Heer, wilt u ze overvloedig geven van uw rijke geliefde en uw genade. Heer, dat ze mogen blijven uitdelen van uw woord. Heer, van het leven wat u geeft, dat ze dat mogen verspreiden op Madagaskar. Heer, dat zij uw goede nieuws mogen kunnen blijven uitdragen. Wilt u ze zegenen in het onderwijs wat ze doen met de kinderen. Wilt u ze zegenen in de komende tijd, als ze hier in Nederland nog zijn. Als ze naar Drenthe gaan. Heer, wilt u zorgen dat ze uiteindelijk ook weer gezond en veilig terug kunnen naar Madagaskar. Heer, ik bid een zegen in de naam van Jezus over jullie leven. In Jezus' naam. Amen. Dankjewel. Fijn dat jullie er konden zijn, dat we jullie konden spreken. Was leuk, hè? Ja, wat leuk. Heerlijk. Savanga fenua milalangandiana ku kazam tepo naro matukia zanga hari anoku wa matuki izi manjari havani vate sombola wavi fa plus mi sisi tien mi setika jabi jeso la langa jeso la la Jeso, Jeso la la nye, Jeso la la nga, Jeso la la nye, Jeso la la nye, Jeso la la nye, Jeso la la nga, Jeso, Jeso la la nye, Jeso la la nga, Jeso, Jeso la la nye. Jeso la la nga